camera's in het gebouw waarin het bedrijf van Bakali is gevestigd. De dader is volgens de Telegraaf in beeld gebracht toen hij zich bij het slachtoffer meldde voor een sollicitatiegesprek. Hij zou Bakali hebben neergeschoten toen die met hem naar boven liep. Het weer op de meeste plaatsen droog en wat zon. Het wordt 10 graden in het noorden en 14 in het zuidoosten. Vanavond regen, morgen wat zon, maar in het noorden nog wat regen. Tijdens de paasdagen op meer plaatsen regen en dan wordt het 5 tot 10 graden. Dit was het NOS Journaal. Ja, het is een vrede migje en dus aan ze strijden lang vertier, muzikaal vertier vooral. We praten over festivals die nog komen, die bij elkaar komen, die weer op nij georganiseerd worden. En we hebben een heel soort artiesten hier in de studio. Graag en dadelijks, Noorderweer Live. Wat nou, Woonboulevard? Kom op Peeskestaan 1 april naar Speedway Blauwhuis. Een dag vol spanning en spektakel. Autosport van het hele gezin. Eerste start om 11:12. Zoek voor meer info op vak-autocross.nl. De Renault Talisman. Opvallend dankzij het elegante design en zijn rijke uitrusting. 4Control Vierwielbesturing en Multisense zorgen voor een unieke rijbeleving. Bovendien krijg je nu een upgrade naar automaat cadeau. De Talisman is tijdelijk direct uit voorraad leverbaar. En leasen kan al vanaf €649 per maand. Bekijk de voorwaarden op Renault.nl. Ja, het zijn waanzinnige woonweken bij Woonexpress. Laat je inspireren door waanzinnig leuke banken, stoelen, tafels, kasten, boxsprings en nog veel meer. Nu met maar liefst 10% korting op alles. Wat je ook zoekt, Woonexpress heeft het. En eerste en tweede paasdag zijn we ook open. 25 jaar Sanidroom. En dat vieren we. Kom op 6, 7 en 8 april naar de Sanidroom Badkamer Inspiratiedagen en maak kans op €2500 retour op uw nieuwe badkamer. Ook dit jaar heeft de Staatsloterij weer de allergrootste prijzenpot van Nederland. 388 miljoen. Dat is dus echt de allergrootste, hè? Wil je nou kans maken op een fantastische geldprijs? Bijvoorbeeld de jackpot van 10 april? Wacht dan niet te lang, want die staat op 10,6 miljoen. De 10e kan het gebeuren. Kijk op staatsloterij.nl. Een spel van Nederlandse Loterij. Speel bewust 18+. Maak kans op €2500 retour op uw nieuwe Sanidroom badkamer. Voorjaar. De tijd van springende lammetjes en heerlijk ruikende bloesem. Maar ja, wat nou als jij helemaal geen plek hebt in je tuin voor lammetjes en een kersenboom? Kies dan voor kleurrijke bloemen van Welkoop. Nu, vele voorjaarsbloeiers en violen. 3 + 1 gratis. Welkoop. Verstand van tuin en dier. Als je nu een nieuwe Opel aanschaft, krijg je daar de My Opel betaalpas bij. Met daarop maar liefst €1000 te goed. Om overal in Nederland te kunnen tanken bijvoorbeeld. En dat betaal jij niet, dat betalen wij. Dakdragers of een trekhaak nodig? Dat betalen wij. Een kleine of grote onderhoudsbeurt de komende jaren? Ook dat betaal je met je My Opel betaalpas. De My Opel betaalpas met €1000 te goed erop. Nu bij je nieuwe Opel. Sterk staaltje Opel. De Frieske Opel-dealers Dijnem, Engelsma en Winia of Citon staan bij jou klaar. Het is weer vrijdagmiddag, maar het weekend vaart door. Bij Noorderwien beginnen, ja dan haast het varrelkoor. Dus zet maar loet die radio en zet maar plat van die tv. Van 1 tot 4 Willem de Vries, je radio premier. Noorderwien live, Noorderwien live, Noorderwien live, bij Willem de Vries. En welkom bij het muzikale dwarsplein van Friesland Noorderwien Live. Zo nemen we dit programma Ekwol. Leuk dat je erbij bent. 3 uur lang muzikaal vertier met een heel soort artiesten hier in de studio. En we praten vanmiddag vooral over festivals. Zo komt Mukpop waarom. Jawel, daar gaan we in ieder geval over praten. Het is wel leuk, ja, want ik ga een bank vol t-shirts van het Voortrak Festival. Dat ga ik zelf weer waarom. Helien, op 5 mei hier in Leeuwarden. Daarvoor lijkt het helemaal vol met posters en t-shirts van datzelfde Mukpop Festival. En daar zeggen wij als Voortrakkers wel een beetje chin op in het verleden. Want zij bestien al 10 jaar, doen wij in 1988, long time ago, maar dat festival begonnen. We praten eraan hoor en er komt dus een reunie van. Geen reunie, ze binnen gewoon nog altijd dwaande, is het iPop Festival. En daarvan hebben we een aantal acts en Pieter de Boer zit al keurig achter de bar. Maaike Bak, dus dat komt helemaal goed. En we praten straks ook nog over het Brege Popfestival. Een soort gasten dus, blijf lekker hingen. Radio, televisie of internet, Zwerdenek, Hoedenek. In ieder geval, dit is Noorderwien Live.
too different and I cannot decide if it's a feeling that you hide. Can you take it off my mind? Oh darling, my darling, why is it hard to find? Is it our love or just our kind? Why do you care that I know? Everybody stays when it's time to go. Why do you care that I know? Silent is the grave, I won't tell a soul. Why do you care that I know? Everybody stays when it's time to go. Why do you care that I know? Why do you care that I know? We might have been the loudest. We could have been the baddest of the bunch. Yeah, let us be the tallest. Higher than the fears we can overcome. Yeah, we might have been the loudest. Why do you care that I know? Everybody stays when it's time to go. Why do you care that I know? Silent is the grave, I won't tell a soul. Why do you care that I know? Everybody stays when it's time to go. Why do you care that I know? Why do you care that I know? Ronde 1, why do you care? Ja, gezellig in de studio. Ik ben al jaar meeskeren. Benam festivals zullen hier te sprake komen. En begin maar even met het festival dat komende menu weer is. iPop. Pieter de Boer, hing eens lekker achter de bar. Alles goed, jongen? Ja, zeker. We zijn er weer klaar voor, hè? En is eigenlijk alles klaar of niet? Nou, toen ik fit ging, wien we nog net klaar. Maar toen zit het wel op. Want we hadden hier een hele grote groep vrijwilligers. Ik stagerenners van het Mannencollege. Dus we roeien nu op mijn zondag normaal op het terrein om. Het is wel een unicum. In welke fase zit ze aan Freed? Hoe vier je best dan met bouwen? Nou, de tinnen staan al. Die staan haast een lietse weekend al. En ja, nou is de onklaring hikken om het terrein heen dat ze er net zo op kunnen. En de onklaring van de zeil en de tenten en dat soort dingen. En dan wordt morgen beginnen ze met loten en lachen te bouwen. Voor hoeveelste keer is het? 31. 31? Ja, hartstikke altijd bij. Ja. Wanneer weer die eerste keer is de kamst? Als publiek neem ik hoor. Ik denk dat ik 15 weer. 14. Nou, ik ben zelf niet eerst natuurlijk. En dan dat is maar een hinderstap. Dus ik denk dat ik 15 weer. Zeuren bij de man, Mike Bohene. Mag wel, want er komen leuke bands. En Saberen spelen dan. Nou, dat weer natuurlijk eerst en de trots. Dus nou, dan mocht het wel. Dus dat ik denk dat ik 15 weer dat ik voor het eerst op het festival weer. Ja. Voor mij een aantal acts in de studio. Hier begin ik over de oren acts nog praten, niet er dan net binnen. Het hele sfeerke. Je bent in ieder geval weer van komende menu. Waterrock, mukpop, bregenpop. Welke trein zet hij het meeste wat? Ja, nou ja, ik wil wel Waterrock dan toch. Dat wel, hè? Nou ja, we hinten natuurlijk correct al even hoor. Maar ja, ik ben dat hier best het Iron Maiden stond. En dat is, ja, dat vond ik fantastisch. En het sfeerke eromheen en alles weer relaxed. En ja, het is wel zonde dat zo'n festival fut valt. Maar ja, dat kind net altijd even meer. It's all about money. Ja. En mukpop, had je daar ooit van jet of net? Nou, zeker. Ik heb er van een jaar wat lang doe ik vlakbij. Nou, daarom. Dus, maar ja, dat is al kijk van mijn tijd. Nou, ik ben van 84, dus ja, nee, dat heb ik net bewust mooi gekregen. Maar ik wist van de reunie, ik wist dat de Voskafs daar spelen chillen. Ja. En die komen natuurlijk bij u en nou ja, daar heeft er wel eens even over. Dus leuk dat het festival dit zaak weer oppakt. En ik vermik je nog meer over het Bregen Popfestival. Leuk Nijfestival. En we hebben eigen verste vlogster, Regina, weer in de studio. Met een camera hier ondergang. En dan ken je erin van ja, het weekend of na je weekend. Al je zien op je eigen Facebookpagina. Op youtube.com/Noorderwind. Er best wel wat druk aan het filmen, hè? Ja, nee, maar Pieter had mij ook uitgenodigd van iPop om daar echt de backstage vlogs te maken. Kijk. Dus, maar staan de bak. Ja, nou dat is toch de gek, man. Ja. Ik vind het fantastisch, al je die Friese artiesten. En ik viel me als een vis in het wetter, Willem. Goed.
Van de zeker al je foto's op Facebook. Wist bij de kapper of niet? Ja, ik ben een bij Wendy Woudstra West, hè. Dat is mijn fysicist, hè. Oké. Ja, jongen, nee, maar... Ja, ik net die is, joh. Nee, maar... Ja, en ik... Was het beter voor elkaar dan ik? Ja, ik leer me even klaaien en zo, ja. Ga ik net. Nee, maar ja, doe, dat zwart, dat kan altijd wel. Ja, ik ben bij bloesjes doen. Ja, en de kapper, dat is voor die... Tondeuzen, hè? ja, nou, daarom. Ik ben altijd allemaal kleren. Nou ja, ik leer me altijd even verwennen als ik hier heen ga. Want dan maakt er wel een beetje relaxed op, hè. Ja, vind ik. Festivals, best wel een festivalganger? Nou, ik ga er heel graag in. Ja. En grote festivals, Pinkpop, of zij lokaal, regionaal? Nee, ik ben meer in toch wel van de gratis festivals. Hè. We kennen net al jaren overal heen. Zij is dat nou een keer. En ik ben altijd een groot fan van Bevrijdingsfestival. Maar doe haast je mijn Bevrijdingsfestival, haast ik die weer... Het Waterfeestje, hè? Yeah! Ja. Dus daar ben ik ook wel benieuwd naar hoe dat gaat. Maar wat ik persoonlijk leuk vind, Mukpop, geven we vanmiddag praten, dat is weer bij elkaar. Bergpop, dat ben jonge mensen die het al weer oppakken. Aipop leeft nog steeds, dat vind ik fantastisch. Kom wel goedje. Wij krijgen vast een goed festival hier. We praten straks nog even. Oké. Regina, ze maakt het de vlog al je te volgen dus op www.youtube.com/Noorderwind. En dan komt bij een van de artiesten die op het iPop Festival komende maandje optreden zullen. Tietje Vlien weer er hier al even, want toen moest er een cd-presentatie komen. Gerrit Bredler. Ja. Die is intussen geweest. Ja, wie prachtig. Wie in Nes, hè? In Tjerken? Helemaal uitverkocht. Ja. En we doen het nog een keer. Ja, 14 april. info@gerritbredler.nl. Ja, nou goed zo. Ja, ik vind het zelf persoonlijk een heel mooi album. Was makkelijk hartstikke stil, maar de reactie vind ik heel positief. Ja, het is echt fantastisch. Het gaat ook een speer, hierin goed. Dus voor CD, dat te gek, Tjimburg. iPop, hoe vaak had je dat stien? 4 keer. 4 keer? Ja, Jen 3 verlien, maar Elke Skerion en Douwe Setma. Toen hebben we een harmonium mee. Ik weet dat we een heel score, jongen. Ja, een D-burger, maar zo'n groot harmonium moet het terrein. Maar ja, dat we een heel speciale herinnering had ik er gewoon. Nou, ik weet net krijgen dat Jen 3 verlien is, maar het is een hele soort. Ja. En hoe zelfs men je optreden? Met Peter? Ja, die is nog bij die, maar met je beiden? Harkjeseel, ja, harkerseel. Harkzankjeseel. Pieter, harkzankjeseel is het, hè? Ja. Dus het is, dat is het verstelde plakje op het festival. Een beetje een rustpuntje. Ja. Welk noem ik je maar als eerste douane, dieren? The Greenfields of France. Ben ik altijd voor. Gerrit Bredler, live in Noorderwind. Well, how do you do, young Willie McBride? Do you mind if I sit here down by your graveside and rest for a while neath the warm summer sun? I've been walking all day and I am nearly done. I can see by your gravestone you were only 19 when you joined the great falling of 1916. And I hope you died well, and I hope you died clean. Or Willie McBride, was it slow and obscene? Did they beat the drums slowly? Did they play the five lowly? Did they sound the dead march as they lowered you down? Did the band play the last post and chorus? Did the pipes play the flowers in the forest? En wie liet je achter toen het jou overkwam? Een liefje misschien dat nooit iets meer vernam dan het ene bericht dat ze telkens weer leest. Dat je het land steeds tot eer bent geweest. Of ben je gewoon een vergeten soldaat die ergens misschien in een lijstje nog staat? Op een foto waarvan nu het beeld snel vervaagt. Vergeeld achter het glas, je trekken vervaagt. Was er iemand die riep om die bugel en de trom? En schoten geweren nog eenmaal saluut. Laatste eer van je maats die nog resten. En wat zand en een kruis nog ten leste.
Hoe vreed het verzin had de hel je bestien? Geloof je nog altijd wat ze jou hebben verteld? Dat een wapen nooit een eind maakt aan oorlogsgeweld. Want het vluchten, de schande, de pijn en het leed, het doden en het sterven voor niets is het geweest. Want weet je, mijn jongen, het gebeurt nu nog steeds. En nog steeds, en nog steeds, en nog steeds, en nog steeds. Did they beat the drum slowly? Did they play the five lowly? Did they sound the dead march as they lowered you down? Did the band play the last post and chorus? Did the pipes play the flowers in the forest? Gerrit Bredler en achter de vleugel Peter van der Zwaag. Straks meer live nummers van Dis bij de Heren. Gaat ook alles te krijgen met het iPop Festival natuurlijk. Heel kwaad even straks Wiet Weidiger, Mukpop, Frans Kingma. Wel heel leuk om daar weer eens even te treffen. Te keren met een protégé van dit programma eigenlijk een beetje, Jorrit Meijsma. Er komen 2 generaties bij elkaar. Hoe ben je met je bijen erbij komen om Mukpop weer opnieuw te organiseren? Nou, liet ze 2 alleen op Jorrit te merken en hij wil eens een praatje. En zei ik maar de jeugd. En toen kwam Jorrit met het idee, zullen we weer eens een keer een Mukpop organiseren. En zo hebben we gekregen in het oude jaar van 2016 hebben we alvast maar een vergunning aanvragen bij gemeente Littense. Eerst de papieren maar even regelen. Ja, zeker. Ja. Maar goed, een festival uit 1978, Jorrit. Toen wist je er nog net, boekenmandje. Nee, toen ik er nog net. Nee. Nee. Maar dat is natuurlijk wel een heel groot begrip, hè, Mukpop. Daarom. Dus Hoyt die het altijd met Frans. Ja. En zo koe ik het ik. Ja. En van heel Jorwet en omkriet die koer dat wel. En ik vond het gewoon geweldig. En ik hoor dat ik opnieuw eens een keer beleven hoe het succes. Ja, want hoe komt het op het dat is op een gegeven moment herinnerd, zeker met die high-tech, die met Libbet, helaas. Ik kan me voorstellen steeds een fotoboek en je had er tussen nog een zoer. Maar hoe kan bij de omslag om echt naar Frans te stappen en zeggen, nou jongens, daar geef ik echt werkelijk tijd te steken en we gaan waarom helien? Ja, hoe dat ooit begon. Ja, bij de merken, hè, zoals Frans zei. Ja, Pilske. Pilsko. Ja. Daar komen zo'n soort ideeën komen dan, hè. Wat zeuren, drink ik niks te dwaaien. Nou, ja, dat is altijd wel zo te dwaaien, dat is net, maar ja. En dan niet eens de koppen bij elkaar en dan niet eens wordt het serieus. Ja, en ik zei, nou, het kost het wel een soort tijd, maar ik heb een beetje meer vrije tijd en kregen. En ik zei, nou, dan ligt het weer een leuke uitdaging. En nou ja, waarom net? Nou, de nieuwe generatie misschien het weer opnieuw oppakt alles. Ja. Goed, 28 de eerste keer. 29. Oh, 29, excuus. Een soort squallenfeest ook, hè? Ja, examenfeestje van de MAVO en mooi Willem Dijkstra te geren. In midden in het land bij een Lietshuske. En toen weer de band Fuck FUC. Ja. Die weer kreeg begon. Nou, die heb ik op mijn trekker en heerwijn ophel uit Weiden. En die heerwijn hebben we gebruikt als podium. Ja. Nou, weer een man of zantig hebben we daar een gezellig jontje daar. Ja. Goed, maar toen wie de naam Mukpop is al betocht? Nee. Of net? Een paar jaar later. Oké. En dat weer hebben we, ja, dan blijft weer het feest was steeds groter. Dan kwamen we steeds meer elke keer. En nou, een paar jaar toen zeiden we, ja, dan moet ik een naam hebben. En toen had Teunis de Groot, Libbet jammer genoeg ik net meer. Dan weer een vriend van huis. En die betocht het in het kader van Pinkpop. En nou, dan moet het met Mukpop jitten. Zo is het begonnen, ja. Goed, en zij staan in 2018 in de studio daar te vertellen over een reunie. Geef straks wie het weinig hoe praten, man. Want Mukpop is 24 juni? 23 juni. Ja, oké. Sneur net op snij, hè? Dus. Nee, hè? Kom maar goed. Goed, en nou ja, we gaan toen festivaltjes. Rijn Vallinga is hier ook in de studio, komt van Bolzert. We praten even over een festivaltje. Want Driving Back in Time, mag ik goed zeggen. Ja, dat heeft daar een poster. Hè? Ja, die hele aanbeleven. Driving Back in Time. Dit wordt de 4e editie van Driving Back in Time dit jaar. In Bolzert, Groeneweide? In Bolzert, ja, inderdaad, de Groeneweide. Paaszondag, aftrap is om 4 uur 's middags. Dan speelt de eerste Driving Back. Ja. Dat is een band waar ik een lid van ben. Ja. En daarna hebben we BZN 66, die ben bezig met hun laatste tour, zeg maar, van hunzelf. Ze spelen dit jaar nog en dan stoppen ze ermet. Ja. Dus ik wil ze nog 1 keer hebben in Bolzert.
Dus we hebben er zin in. Goed. Straks de 10 en het hele verhaal nog wel even. Maar ik denk als je top bent, de beste muzikant, kun je even noemen spelen. Nou, dat was de waan. Welke is de waan? Ik kan direct His Latest Flame. Dat is een heel oud liedje uit 1961 van Elvis Presley. Dat wordt maar. Oh, nou, dat we dan. Ja. Live in Noorderwien. Rijn Vallinga. A very old friend came by today, 'cause he was telling everyone in town about the love that he just found. And Maria's the name of his latest flame. He talked and talked, and I heard him say that she had the longest, blackest hair, prettiest green eyes anywhere. And Maria's the name of his latest flame. Though I smiled, the tears inside were burning. I wished him luck and then he said goodbye. He was gone but still his word kept returning. What else was there for me to do but cry? Would you believe that yesterday this girl was in my arms and swore to me she'd be mine eternally? And Maria's the name of his latest flame. Though I smiled, the tears inside were burning. I wished him luck and then he said goodbye. He was gone but still his word kept returning. What else was there for me to do but cry? Would you believe that yesterday this girl was in my arms and swore to me she'd be mine eternally? And Maria's the name of his latest flame. And Maria's the name of his latest flame. And Maria's the name of his latest flame. Rijn Vallinga, hij zal straks nog een nummer live doen en praten we nog even terug hoe Driving Back in Time. Dat is dus Peerske Snijn 1 april in Bolzert. We horen onder oren BZN 66. Nou, ik ga een mooi spotboekje. Snijn even naar Bolzert. Menje even naar iPop. 5 mei even naar Ljouwt. Waterrockfestival natuurlijk. In de Aardenstunde. En dan ga je 23 juni even naar Mukpop. En dan ga je ondertussen ook nog even naar Bregenpop. En daar praten we vanmiddag te horen. Maar eerst even de break. Straks weer dus met Noorderwien Live. De Woonboulevard Groningen vindt u aan de Peizerweg en het Hoendiep. Alles op woongebied in meer dan 60 winkels. In elke stijl en iedere prijsklasse. Tweede paasdag zijn wij geopend van 12 tot 5 uur. En uw hele gezin is welkom. Kijk op woonboulevardgroningen.nl voor alle actuele informatie en aanbiedingen. Wist je dat je met jouw koekoeksklok kinderlevens kunt redden? Ruim op voor Kika. Verkoop spullen die je niet meer nodig hebt of koop iets moois op marktplaats.nl/Kika. En geef zo kinderen met kanker een toekomst. Hey John, ga je ook wel eens met je schoonouders uit eten of niet? Oh nee, je hebt natuurlijk helemaal geen vriendin. Het is voor iedereen beter als je compleet bent. Kom nu naar Phonehouse Heerenveen en combineer producten van KPN. Met KPN Compleet krijg je dubbel zoveel MB's, minuten en sms'jes die je in de hele EU kunt gebruiken. En elke maand €5 extra korting per mobiel abonnement. Nou, als dat niet compleet klinkt... We houden van netjes en sinds we dat nou hebben, geweldig. Nou, persoonlijk vind ik het douchen het geweldigst. Het is krek of best helemaal, als er onderwijs, best helemaal glad of best in de olie zetten. Zo. Aquacel wetroendhudder. Geen kalkonslag meer en heerlijk voor de hoed. Aquacel.nl. Cel maar een C en dubbel L. Ook een mooie combinatie. KPN en een nieuwe Samsung Galaxy S9. Natuurlijk bij Phonehouse. Kom nu naar de winkel. Er is er altijd één in de buurt. Het is nu Salon de Promotion bij Renault. Met voordeel dat kan oplopen tot wel €3500. Inclusief een accessoirescheck ter waarde van €750. De actie loopt tot en met tweede paasdag. Ga voor jouw voordeel en de actievoorwaarden naar Renault.nl.
Hi, ik ben Bart. Als TN'er, typische Nederlander, wil ik natuurlijk het liefst altijd stevig onderhandelen tot ik de beste deal heb. Snap ik. Hey, stem van SNS. Ja, het onderste uit de kan. Zet hem op, tijger. Eén probleem. Nou? Ik kan het helemaal niet. Kijk, bij SNS hoef je niet te onderhandelen. Heb je een SNS betaalrekening en bijvoorbeeld een SNS hypotheek, dan krijg je rentekorting. Zo, dat is een bank die het snapt. Kijk op snsbank.nl hoe het werkt. Heel normaal, SNS. Omroep Friesland. Oorstemt op Dij. Asus verder dus mee Noordwien Live. Onder andere met al die festivals. We hebben het van de Mickey UH en natuurlijk ook live optredens. Maar eerst het nieuws met Dieter Seijns. Meervoudig Europese en Nederlands kampioen Gersbaanracen Yannick de Jong van de Gediek had een schorsing van 4 jaar onder broek kregen. De Jong werd verleden april na een wedstrijd in Eeneren betrapt op het gebruik van amfetamine. Hij is in de uitspraak in beroep gegaan en wacht het nog op de uitspraak daarvan. Maar als er de schorsing uitzitten had, jouwt er het net op en is hij vast van plan om daarna weer op een motor te stappen. Zo had verslagjouwer Gerrit de Boer, die had met hem praat. Hij wil het net op, Jan. Hij zei, als ik die schorsing nog helemaal uitzetten moet, dan kom ik op jou hier weer om en dan wil ik de heren toch weer zien laten wat ik ben en wat ik ken. In Ljouwert bin van de middag de Talentuin en het Talen Paviljoen openen. Beide zijn onderdeel van een van de meest prominente projecten van culturele haatstaat, het Loon van Taal. De Talentuin en het Talen Paviljoen zijn bedoeld om daar en mij te verrassen met taal in verschillende verschijningsvormen. Fakke Jagersma van de AVOP vertelt wat het publiek zou al zien kunnen. Een bokswedstrijd, een fjouwertalige bokswedstrijd zelfs. Want het commentaar wordt dienen in het Leeuwarders, in het Fries, in het Engels en in het Nederlands. En dat zit al verstoppen onder de put. Bouke Groen die hier ook iets van al die verschillende plakken in de tuin die moeten besielen worden. Het Europese burgerinitiatief Minority Safe Pack voor taalminderheden liep het te slagen. Het is een Fries initiatief en op dit stuit hij 1.046.000 mensen haar handteken zet. En daarmee is het vereerste minimum helle. Dat wie 1 miljoen. Het doel van Minority Safe Pack is om het onderwerp minderheidstalen op de politieke agenda te krijgen van het Europese parlement en de Europese Commissie. Als er meer dan 1 miljoen gildige handtekens binnen, is de Europese Unie verplicht om het voorstel in behandeling te nemen. Zit snij geen boegbeeld meer voor de Partij van de Arbeid en zo had op als voorzitter van het oerlisorgaan Nationaal Park Schiermonnikoog en als bestuurslid van de BFVW. Lut Jacobi kan haar nevenfuncties bij natuurorganisaties net combineren met haar nieuwe baan als directeur van de Waadvereniging. Daar werd het door de natuur, functies in natuurorganisaties gaat, dat het een loyaliteitsprobleem kent en dat is net verstandig. En daarom zal ik mijn bestuurders en iedereen daarom hebben. Dat ik me, dat hoef ik net stand te pelen, maar in ieder geval dat ik me daar weer om trek. Dan het waar, het is meest droog. De zinnen kan direct bij komen van de midden. Er zit een matige, onvrij krachtige eerst-zuid-eerste wind en het wordt 11 of 12 graden. Mega deal bij Kruidvat. Nu de Oral-B elektrische tandenborstel Pro 2000 Black of Pink voor maar €49,95. Zo goedkoop, dat poetst wel lekker weg zeg. Kruidvat, steeds verrassend, altijd voordelig. Bath & Body. De badkamerspecialist van ontwerp tot realisatie. Bath & Body. Ga naar KBC Keukens en Badkamers in Scharne-Goutem. Het is nu Salon de Promotion bij Renault. Met voordeel dat kan oplopen tot wel €3500. Inclusief een accessoirecheck ter waarde van €750. De actie loopt tot en met tweede paasdag. Ga voor jouw voordeel en de actievoorwaarden naar Renault.nl. Met Pasen is het bij Aldi feest voor iedereen. Voor ontbijtfans, topkoks, gourmetfanaten en voor iedereen die van lekker borrelen en snoepen houdt. Bijvoorbeeld snitbroodjes, 8 stuks 79 cent. Of vlees- en kip gourmet minis. Keuze uit 8 soorten zoals hamburgers of Italiaanse kiphaasjes, 200 gram, 1,50. Aldi heeft alles in huis voor een feestelijk Pasen. Altijd voordeel voor iedereen. Natuurlijk, Aldi. Wij zijn gemaakt om te maken. Dus kom op, ga aan de slag. Deze week 25% korting op alle tuinhout. En vanaf vrijdag het hele paasweekend 25% korting op een artikel naar keuze. Kijk voor de voorwaarden op praxis.nl. Voor de makers, Praxis. Voorjaar. De tijd van springende lammetjes en heerlijk ruikende bloesem. Maar ja, wat nou als jij helemaal geen plek hebt in je tuin voor lammetjes en een kersenboom? Kies dan voor kleurrijke bloemen van Welkoop.
Nu, vele voorjaarsbloeiers en violen. 3 + 1 gratis. Welkoop. Verstand van tuin en dier. Vrede met je dus het muzikale dwarsplein van Friesland. Mij onder oren iPop op het vizier. Komende menu is het West 4. Gerrit Bredler, muzikale gast. Joert vertelde al even dat hij er fjouwerkist in hier. Ja. Is het een speciaal festival? Ja, ik vind al die Friese festivals heel leuk. Ik ben net zo'n festivalrenner, maar ik vind altijd wel hele mooie initiatieven. Ja. Je bent zelf net iemand die in de auto stapt en ik mat naar Pinkpop of dat soort dingen? Nee, dat net. Vroeger ging ik naar België naar festivals, dat wel, maar dat wie een Rock Werchter of zo, of Volkweer? De Ranouter. Daar had ik een heel soort willen gewoon. Ja, hè? Ja, maar ja, je wordt er blij, ja, dan het is voor de nieuwe generatie. Geweldig. Max gelukkig nog wel steeds hele mooie muziek. Even Oedie CD Stil, daar hebben we het al eens even over gehoord. Wat voor project is het voor die West? Is het langdurig of juist net? Nou, we hadden net echt heel langdurig werken, maar we hadden wel een IROD, maar eigenlijk wie in uw opnames wie eigenlijk altijd samen kleren. En dat vond ik echt een heel plezier om mij te maken. Dat goede muzikanten nou, en goede arrangementen. En we hadden het hier wel broekt. Ja. Om hem stilistisch een beetje mooi uit te doen. En ondertussen baarde ik nog dingen. Dan kwamen er nieuwe liedjes bij nog. Ja. Maar ik ben er zeer tevreden mee. Meertalig, Engels, Nederlands, Fries. Ja, ik vind het een mooie mix trouwens. Maar had jij nog een reactie op gekregen? Ja, een heel soort. Maar dat kwam eigenlijk, want het wie eigenlijk op fysiek van het publiek dat ik deze cd maak. Omdat ik normaal het Frieske repertoire heb. Maar nou, omdat ik wel boetenprovincie ben, ik wil wat in het Engels of ik wil in andere dialecten zong. Ja. En toen zei die mensen, kist die dingen net eens opnemen. Ik zong wat Ierse traditionals, kist die ik net eens opnemen. En toen had Peter en ik een Jonne der Hoorn Night in geweest. En toen weer samen kleren. Wat lijkt u nou beter, het Nederlands of het Engels? Als het zijstoer net Friese taal. Ik ben zelf dol op dialecten. En ik op Schots of Ierse dialecten. En ik vind Twents nog steeds een... Ja, maar doe best Enschede, best op Bennen. Ik opgegroeid hem daar. Ja, ik ben daar hek en tuin. Wanneer best naar Friesland kan? Ook een Ierse 50, 16 weer. Oh, dus had je echt de... Ja, ik had de taal ik letter leren. Dus ik kom eigenlijk een beetje van boeten naar binnen. En ik had laatst een soort contact met Herman Vinkers. En Herman die had ik een aantal teksten voor mij weer in Twents schreeuwen. Ja. Want best toch met Twents opgegroeid, hè? Nou ja, net echt. U zei wie wel een echte tukker, maar het wie meer ABN, wat ze daar zeiden, dat weet natuurlijk net. Want ik kan het heel makkelijk kan ik zo terug naar Enschede. Ja, precies. Ja. Dan lul ik zo ook weer weg, ja. Ja, prachtig. Ja. Maar het is geniaal Fries praat, wat dat onbelangrijk. Ja, maar ik ben in Enschede als jonkje, als baby al heimwee naar Friesland. En mijn omkes hier in de buurt van Rieptjerk en Tietjerk. Want jij wennen een soort familie dus? De broers van ons men wennen hier al nog. Dat wie nog echte boeren met 30 keien. Net als die keien hier naar Namen. Ja. En die wie een productruiden vogels en die wie altijd mooi waren. Dus echt oldschool. Ja. Maar Friesland bloed, voor mij, Twente, Tukkers, dat gevoel. Ja, het is een beetje dubbeld. Zo had ik natuurlijk voor het Herman Vinkers als referentie. Maar als hij bij mij zit of ik bij mij iemand praten en hij lult 10 minuten op die manier, dan ken ik heel makkelijk mij. En dat had ik wel een gevoel van thuiskomen, toch wel. Ja, maar ja, dat is net helemaal eerlijk. Ik ben eigenlijk gewoon een geassimileerde allochtoon en ik ben eigenlijk nergens thuis of overal. Wie soort zo. We willen die ik net geen. Zeker voor mij net. Welk noem ik hem dan? Ik zou hem noemen van Gerard Reven in het Frieskoers zetten door Hilke Tromp. En het is Joert Goort Vrij, dus ik denk we moeten er een beetje rekening mee houden. We worden zo weer een beetje stichtelijk. Ja, zou dat. Gerrit Bredler. Nimmen wit vooruit te sissen, hoe en wanneer het wezen zal. Stieder krijgt het uit te lezen, voller heel wies, brustend stil. Knofluit wienglas in, uit hannen, bats en barrels op een vlier. Steek het balderjen van mannen, zatte zee brekt op een pier. Dien is het glimpje zelfs betrouwen, piepjen
wachten door in het slot. Sjocht zijn bange hoor nog klauwen. Nee, het vrede knieft van God. Drove knientje, sas koosjere. Drove sneeuw, drove stritlamplucht. Zat er libbe, moest er stjerre. Dat wie dat, het is volbracht. Prachtig. Peter Zwaag, Gerrit Betel. Het goeie nice is dat ze nog een nummer dwangeren. Rijn Vallinga zit mij zien Driving Back in Time. Snijden Ekkel Clear. Maar ik je toch weer even over Mukpop praten. Zit ze erin voor? Ja, zit ze maar kom je er even in. Ik zeg fuck. Ja. Ja. ik. En dan zei je toen jeugdsentiment of net? Nou, ja, jeugdsentiment. Nou, ja. Ja, ik hoef val niet meer opzetten. Nee, het werd dus jubileum optreden. Dat zie je een keer dat we op spelen op Mukpop. Ja. Ik zei vroeger ik had een fuckpop, hè? Ja. Ik hoor het net hoor. Nee. En Mukkers is, ja, ik zei altijd Mukkers. Ik neem nog altijd Mukkers. Ja. Vandaar ik Mukpop natuurlijk. Ja. Maar hij is er wel ophellen, hè? Maar treiger hem aan, maar is net thuisgebracht. Nee, hè? Jammer, wie dan? Ik zat even uitlezen. We hadden je onder oren over Mukpop. Dat komt 23 juni dus waarom. Voor mij als woordrocker, zo weet een beetje, weet al een absoluut begrip. Want ze hier al 10 edities hoorn toen wij begonnen in 1988. En de eerste jaren van datzelfde Mukpop stier de band Fuck. En nou begreep je de link even naar Sietse Heima. Wat voor band wie Fuck eigenlijk? Waar staat het voor? De Freaking Underground Corporation. Kijk. En wij hadden een idee dat het awkward fuck weer. Wie is zo naïef? Heel naïef. Nee, hè? Ja, we zijn echt heel jong nog. Hoe jong wierst? Maar die is zonder K, hè? Ja. Maar hoe jong wierst? Ik ben sexy zondje. Ja, ik krijg mijn eerste gitaar, maak een paar touwtjes en zo, en zulke dingen. Nou, hij krijgt het nog. Van als je hem tijd haar komt al in juni ergens. Dus we showen even nog dat slaggert. Ja, Viel die net verplicht. Maar wat voor Harry hakt dan in de studio? En dat weet ik eigenlijk niet eens. Nou ja, ben begonnen als een soort rock'n'roll band, bluesrock. En Herman Brood weer in die tijd populair. Punk begon, die kwam wat op, maar ja, we zijn echt wel van de gitaarmuziek. Ja. Maar komen we dan in punksfeer of valt het wat daar? Nee, dat valt wat daar. Meer traditionele. Valt wat daar? Gitaarmuziek. Ik Amerikaanse gitaarbands, dus Green or Red, zulke dingen die in we. Voor mij het wel trouwens, hè? Punk vind ik wel lekker. Ja, zeker. Dat bloot lekker. Leuk van hier. Goed jongen, we gaan nog praten over eventueel, want dat mij maar rond tijd ha. Oh hier, dit is een singeltje. Waar krijgt die zo gauw bij, Jort? Ja, die hier met mooi nog een singeltje van Fuck. Ja. Voor de mensen die er beeld beha van de radio lees ik het even nu. Echt een prachtig mooi oldschool singeltje. Wie deed de eerste? Ja, de laatste? De eerste en de laatste. Ja? Ja. Hoeveel nummers staan hierop? 2, hè? Ja, nee, maar kijk nog... A en B kant, dat eerste vroeger mijn singeltjes. Ja. Dus en ik krijg nog wel eens een single, staan er fjouwer op, zo maar... Ja, dat is van die EP'tjes, maar dit is een echt singeltje. Nog opname in Lemmer bij de Face-Sound, bij Joop van der Linden. Jeetje wat. Ja. Zelf helemaal financierd of weer via een labeltje of zo? Dat vrees ik me wel. Wist het net niet meer? Ik denk dat we het zelf betalen gaan. En we nooit in de kosten komen. Ik zal zien waar even een platenspeler doen spelen. Goed, Fuck. Zij spelen weer op Mukpop, dus dit hier en de reunie. Jongens, ik kom zo weer bij hem. Floris Kingma, Mukkers, dus Jorrit Mijnsma, de initiatiefnemers. We komen de snijden eerst maar even naar Bolsert. BZN 66, daar haast wel eigenlijk wel een warme boom mee, Rijn, hè? Enigszins, ja. Ik ben eerst een aantal keren bij die man geweest om te kijken waar ik van ben. En ja, daar werd ik eigenlijk toch wel een beetje warm van. Ja. Ik vind het mooi. Sputte vooral uit de beginjaren voor de BZN. Ja. De wat stevigere BZN. Ja, dat is het eigenlijk. En dat is ook wel de muziek waar wij wel heel veel van houden. Het is een beetje de oude rock'n'roll, hè? Zoals Jan Veerman nog altijd zei, rock and roll, jongens, rock and roll. En dat is het. En dat is gewoon prachtig. En dat moeten we hebben. Waar speel je hierin, in deze band, BZN 66? Dat weet ik weet niet eens uit mijn hoofd hoe ze nee, hè? heet. Nee, joh. Nee. Het rockt. Ja, het rockt. Ja. En doe je eerst met een eigen bandje staan?
Ja, ik weet wel wie daarin spelen, hoor. Vertel eens. Ja, wij hebben Klaas Hoekstra achter de drums en zang. Wij hebben Arjen de Boer toetsen en zang. Wij hebben Sake Kupers op de bas, mag niet zingen. Wij hebben een nieuwe gitarist en daar ben we hartstikke blij mee. We hebben helaas afscheid moeten nemen van Johan, want Johan die wou wat anders. Johan overzet. Nou, we hebben een prachtige team met gehad. Daar wil ik hem nog even van bedanken. Bedankt, Bij deze Johan bedankt. Ja. Bedankt, Johan. Ja, ze gaat in de muziek, ze nog de andere kant op. Dat is ieder zijn eigen ding. Dus, en we hebben nou Rob Klaver uit Leeuwarden en daar ben we heel blij mee. De man kan fantastisch spelen. Goeie muzikant. Dat is een hele goede muzikant. Covers of heb ik nog eigen nummers? Nee, wij spelen enkel covers uit de 60s en de 70s. Vooral die tijd. Niks mis mee, ik ben mooie nummers maken. Er is nog een nummer zelf via de solo spelen. Laten we daar duidelijk wijzen, dat doet dus net op die eigen festivaltje, om het zo maar zo te drukken. Maar ik ga die vragen om even te spelen, dat vind ik altijd leuk. Welk nummer is er aan? No Reply van de Beatles. Rein Vallega. This happened once before. I came to your door. No reply. They say it wasn't you. I saw you peep through your window. I saw the light. I saw the light. I know that you saw me, 'cause I look up to see your face. I tried to telephone, they said you went not home. That's a lie, 'cause I know where you've been. I saw you walk in your door. I nearly died, I nearly died, 'cause you walk hand in hand with another man in my place. If I were you, I realize that I love you more than any other guy. And I walk in the life that I heard before, where you gave me no reply. I tried to telephone, they said you were not home. That's a lie, 'cause I know where you've been. I saw you walk in your door. I nearly died, I nearly died, 'cause you walk hand in hand with another man in my place. No reply, no reply. Rein Vallega, aan ze spraak ik nog even kwart met hem over de 10 entree, weet je waar ze maar hoe let en in welke conditie vooral op snijden naar Driving Back in Time wijzen maat en iPop, ja, de horendeis. Ja, ik heb wel niet een keer net. Bal snel aan is maar een hinnenstap. En dat werd gezellig. Hoeveel meeste verwachting, Pieter de Boer? Ja, toch weer om bij de Sandje tot 2000 man. Is dat een beetje stabiel, die tastkogers en bezoekersaantal? Ja, en dan denk ik altijd wel een beetje van het waar hoor. Nou, dat het mooi waar is, dan besluiten mensen toch al op het laatste om even te komen. Ja, dus daar hopen we maar op dat het weer schitterend waar wordt onkomende maand. Ja. We hebben een Waltrak, de Zijsteleven. Ik ben naar de editie West met Iron Maiden. Ja. In die wereld, en met dat soort namen, is het heel belangrijk dat je mijn namen komt. Dan kun je het merken natuurlijk in de kaartverkeep. Kun je merken dat je meteen hier Wolde Hoenekop haar en hoor je net bijvoorbeeld, of ik neem maar de namen, ja, of de Suskes of wat dan ook? Ja, dan merk je wel, nou, vooral bij de jongere jeugd, die wil graag het doel is en Hoenekop en Jetties. Ja, dat kan net elke keer bij ons. Dat wil wij net, want dan heb ik een variatie in onze line-up. Maar een soort, om meteen met goed Fries te zetten, een headliner is wel belangrijk? Ja, vind ik wel. Maar ja, we ben natuurlijk, ik ben weer om naar uw Harksankjeseel. Ja, dan vind ik Gerrit Breedel echt wel een headliner. Maar ja, dat is voor de jeugd weer net. Dus dat is altijd de balans wat je ziekje en wat je doorgaat.
Produceren jullie vanwege de vatverkeer of het komt wel? Bist er nog zenuwachtig hoor of niet? Nee, dat doe je toch niks aan. Dat is zo. Maar je bent van een vatverkeer houden, is het vooral de dag zo? Nou, de laatste weken dus echt nou wel. Deze week begint het wel echt erin en te leven. Merk het op Facebook ik en mensen praten erover en dan is ik kaarten kijken. Dus dat merkt wel. Vriend week hier het idee van nou bliksem. Wat even loskomen. Maar dat is eigenlijk hier zo. Dus we maken dus dan weer zwaarder dan niks eigenlijk. Nee, nou, die stress ken ik wel. Hou maar op, Botrek. Goed, jongen. Praten we straks verder. We gaan nog een aantal lecteren, want net alleen Gerrit Breedler, maar Marcel Smit komt dan bij Bierhattertour. Ja, dat heb ik wel. Ja, dat mij we net opdrinken? Nee, dat moest ik in mij nemen. Serieus? Ja. Nou, dat is voor de bierbrouwerij van Jan. Dus we zijn een soort tussenhandel hier. Ja, eigenlijk wel. Het is legale handel hier. Maar is de boer is al binnen, had zijn netjes in jas komen. Dat betekent dat er aan ik spelen zal. Ja, dat best genoeg. En Frey, ik weet ze net zo goed. Ze zullen spelen, maar... Ja, Frey is een najact. Ja. Het zijn wel bekende jongens van u natuurlijk, maar het is... ik ben heel benieuwd. Ja, ik ben heel benieuwd. Ik kan het niet. Nou, goed. Zo werkt het. Northern Live, het ken al, ja. Hoi, alles goed? Ja, zeker. Best wel vrij, hè? Ja. Mooi. Straks spelen je. Net stenen, maar daarheen is ook hartstikke willen. Ik ga even naar Gerrit Breedler. We gaan het even over het album horen, iPop. Komen er meer promotie optredens vanwege het album of niet? Ja, dat hebben we krijgen zijn. 14 april. Ik heb nog... Ja, maar komt er een soort tour nog? Ja, dat is wel de bedoeling, maar we zien hoe het hem organisch ontwikkelt. Ja, ook op die manier. Ja, je weet het nooit. Je weet het nooit krijgt precies hoe het wordt. Dus ben je schildering? Rustig. Ja. Ben er periodes, dat is juist wolhaast en net? Ja, ik heb een kort atelier en ik kan hekel een kjeld, dus in de winter dan schreeuw ik meer dan dat ik schilder. Dat wil ik net. En ik ben woordman en ik heb wel een aardige boon dat ik mijn Harkema opbouwt. Wat hast u mijn Harkema zien worden? Ja, fantastisch. Ik ben een proot in de Harkema. Ik ga hier Lospils kreun voor de Harkema. Dat wordt in september opvierd. Ga je dat doen? Het is een heel mooi verhaal. Het gaat om een mooi aal. Het is eigenlijk, om het heel kwart te horen... Daar had de 2 jaar verleden had er een artikel van Helene Mees in de Volkskrant te zien dat we de noordelijke provincie veel leegloeken konden. Ja, maar economisch ben wij net rendabel ook, hè? Nee, gewoon valgeruid, door in China en dan kiezen ze gewoon een ingeruid industriegebied van mij. Ja. En dat vond ik wel grappig. Harkema had ze bezocht in 56 uitsterren te letten. Ik weet niet of dat wist, dat wie officieel. En dus die harkieten weer in waskaren en die vertrekken nou voordat Friesland leeg wordt naar het verlitten Lauwers eigen gebied. Daar stichten ze naar een meerskip. En dat is een madriagaat en dat begint daar dus dat die meerskip daar ontwikkelt zich maar geweldig. Het is eigenlijk een heel zo'n loon wordt het, want er is geen kunstmuziek, geen troep, een protte gruidenvogels en ze hebben goede handel in Amsterdam met al het eten wat ze daar produceren. Dus het is een succes. Kijk mij. Ja, maar dat. Je wou jij mij. Ja. Klinkt fantastisch. Ja, klinkt heel mooi. Wanneer gaat het in première? September, ik geloof 8 september. Nou, daar hebben we wijdweidig nog wel in bestilstaan. Mooi verhaal. De Harkieten, zeker Harkema. Ik moet er net op beginnen. Kijk hoe het nog vullen. Welke noem ik hem als laatste dan? Nog een keer goed vreed. Ik zong juster die cover die en ik doe nou een cover van Nicola Haverman. Halleluja. Ik hou me stil. Ik jedde van geheim akkoord dat David bracht daar Gods gehoor, maar psalmgesang had hij niet interesseren. Het wonder van trap 4, trap 5, de val in mineur, als majeur verriest, verbiesteren, schop hij het halleluja. Zulks moois in mannenlucht, ook koest vol sterren. Ja, naam die naar haar kamer mij zocht alle krachten uit hij wij en dwong hij ta noordelijk halleluja, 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 halleluja.
de jeder schoen die bed beslipt, die vlier beroem, alleenig ieder jeder roste jeder. Ik zag de vlag op die kasteel, maar leefde is geen oorwinningsmeel. Het is een koud en brutsen, halleluja, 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 er wie een tijd dat bij mij wiest, mij die wijzen veel liest, waarom dat oorgie hast mij niet verkleden. Maar vergeet net, was du wiest in mij, uit wijs naar de hemel vreiden, als asem steht wie halleluja, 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 misschien dat er een God bestaat, maar al wat ik van leefde weet, is hoe te slaan hij wat mijn loks kon scheren. Het is geen geschreemjes rieten ein, en nekken from psalm op stein. Het is een God en brutsen, halleluja, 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 halleluja. Fantastisch. Prachtig nummer van Nienke inderdaad. Ja, ik denk dat ik eens doen. Ik vond het mooi dat ze hem die is, mijn beiden. Peter en Gerrit. Geweldig jongens. Succes. Men je op Mookpo. Hoe laat maak je hem trouwens? 4 uur. 4 uur. Ja, nou, Ja, Peter, ja, 4 uur? Ja, ja. Nou, jongens, dan wil je hem bellen. Ja, goed. Nee, kom klaar. 14 april nog even een tweede cd-presentatie als het heel... Waar? In de Theaterkerk in Nes. Even info@gerritbredel.nl. Dan komt het helemaal klaar. Ik tref je hem gauw. Ik hoop ik gauw weer in de studio. Dank u wel. Graag gedaan. Fantastisch, dank u wel. GerritBredler.nl. Ik ga nog even naar Rijn Vallinga. Die staat mag in mijn heel mooie poster in de hand. Driving Back in Time. Komende snijn. Hoe laat begint het? Het begint om 4 uur 's middags. En dan beginnen wij met Driving Back. Wij spelen een uur. En tot 5 uur dus. En een uur is 5:30. Even wat ombouwen. Dan gaat BZN los. Mooi op die thuis? Nee. Nee. Nee, het is persgemenje. Ja, we zijn vrij. Maar ik neem sowieso altijd de maandags vrij als ik dat soort dingen doe, hoor. Mooi menje naar een hype op je. Even bijkomen. Ik denk dat ik dan nog pint hoofd heb van de dag ervoor. Kom goed, joh. Goed. Dankjewel, jongen. In ieder geval, de Groene Weide in Bolzert is dan het decor voor deze beide bands. En nogmaals, vanaf jouw roeren kun je hem daar te plak. Wat zegt? Er zijn nog kaarten. Oh, er zijn nog kaarten? Ja, dat wil ik wel even kwijt. Want bij de Jumbo, Kooistra in Bolzert zijn kaarten verkrijgbaar. En bij de Groene Weide, sluipreclame. Nee, ik zeg niks, jongen. Hij hoort ook een Marcel Smit bier in onbieding. Dus. Ja, nou. Dit wordt het een commerciële bende hier worden. Goed, wij zijn wel klaar. Maar dit uur in ieder geval. Graag straks meer in het tweede van Noorderwien Live. De hits van Doe. Het hele weekend en de Mandy. De grootste hits uit de jaren 60, 70, 80 en 90. En deze week al in Wijstraat Waai. De quiz onder het stofwaai. Maar kans op een handige krommelzoeger. En de haatprijs een originele platenspeler, inclusief enkele prachtige albums. Het PSK weekend bij Omroep Friesland. De hits van Doe. Kruidvat maakt alle spiegels in Nederland weer heel gelukkig. Nu alle Nivea haarverzorging en styling 1 + 1 gratis. Ja, deze aanbieding is de mooiste van het land. Kruidvat.
Kruidvat, steeds verrassend, altijd voordelig. Je kunt met Pasen met de familie naar een pretpark. Samen ergens een kopje koffie doen, een stukje rijden. Of je gaat naar een winkel van Prominent. Want daar krijg je tijdens de sale kortingen tot wel 70% op al onze relaxstoelen. Of je er nou uitgebreid in koopt, of juist lekker makkelijk. Er een feestje in viert, of er een feestje van maakt. Jouw keuken vind je bij Keukenkampioen. En deze week met een kinderkeuken cadeau. Keukenkampioen. Kampioen in keukens. Bezoek onze Prominent-winkel in Leeuwarden of Wolvenga en profiteer van kortingen tijdens de sale tot wel 70% op al onze relaxstoelen. Tweede paasdag open. Ah, voorjaar. De tijd van springende lammetjes en heerlijk ruikende bloesem. Maar ja, wat nou als jij helemaal geen plek hebt in je tuin voor lammetjes en een kersenboom? Kies dan voor kleurrijke bloemen van Welkoop. Nu, vele voorjaarsbloeiers en violen, 3 + 1 gratis. Welkoop, verstand van tuin en dier. Auto's worden intelligenter en dankzij onze Nissan Intelligent Mobility technologieën kunt u daar nu al van genieten. Kom langs bij uw Nissan dealer tijdens de Make the Move actieweken. Van 15 maart tot en met 2 april profiteert u van €2000 korting op een nieuwe Nissan Qashqai. Bekijk alle acties op nissan.nl. Nissan Innovation that excites. Kom nu langs. Welkom bij ABD. Dijs op omroepfriesland.nl, de Omroep-app en 92.2 FM. Omroep Friesland. Oorstemt op Dij. Jan van der Putten met het NOS-journaal. De Nederlandse ambassadeur in Moskou is ontboden op het Russische ministerie van Buitenlandse Zaken. Daar heeft ze gehoord welke 2 Nederlandse ambassademedewerkers Rusland worden uitgezet. Ook andere landen horen vandaag welke strafmaatregelen Moskou neemt. Nederland zette 2 Russische diplomaten het land uit naar aanleiding van de vergiftiging van oud-spion Skripal en zijn dochter met zenuwgas. De Russen zeiden eerder al dat ze soortgelijke maatregelen zouden nemen. Bij de mars van de terugkeer in de Gazastrook zijn zeker 3 Palestijnen om het leven gekomen en 365 mensen gewond geraakt. Dat zegt het Palestijnse ministerie van Volksgezondheid tegen persbureau AP. Tientallen Palestijnen gooiden stenen en brandende banden naar het leger van Israël aan de andere kant van de grens, dat daarop reageerde met traangas. Duizenden Palestijnen hebben zich onder leiding van Hamas bij de grens verzameld, omdat ze terug willen keren naar het land waar ze uit zijn gezet. Luchtvaartmaatschappij, Transport en Logistiek Nederland en de reisorganisaties dringen er bij het kabinet op aan om Schiphol meer ruimte te geven. Ze noemen het voorbarig en onzorgvuldig dat nu al is besloten om de capaciteit tot 2020 niet uit te breiden. De organisaties willen zo snel mogelijk om de tafel met het ministerie voor Infrastructuur en Veiligheid. Het kabinetsbesluit wordt nadelig genoemd voor de werkgelegenheid, de bereikbaarheid en het vestigingsklimaat. Texel is onbereikbaar omdat de veerboot niet kan varen. Sinds het middaguur is er een storing aan de bruginstallatie in Den Helder. Daardoor is het niet mogelijk voor auto's om de boot op en af te rijden. In Den Helder stond een uur voor de veerhaven een file van om 1 uur stond een file van 6 kilometer. Vanwege het lange paasweekeinde is het extra druk. En volgens rederij Tezo kan de storing aan de bruginstallatie in Den Helder nog wel even duren. Het weer, vanmiddag soms wat zon, het wordt 10 graden in het noorden tot 14 in Limburg. Vanavond regen, morgen nog een bui en ook wat zon en tijdens de paasdagen meer regen. Dit was het NOS Journaal. Goed, we weer lekker in festivalsfeer en een asis omtinken onder andere van het Breigenpopfestival. We praten over Mukpop en natuurlijk ook benam iPop artiesten. Maris de Boer zal optreden, maar ook Marcel Smit. Maar die hebben we bier mee op. Nou, hoe dat zit, dat jij Masis. Beleef een heerlijke tijd bij Preston Palace. Het gastvrije all-inclusive hotel en uitgaanscentrum in Twente. Compleet verzorgd met goede service en kwaliteit. All in is echt all in. Bekijk alle aanbiedingen op prestonpalace.nl. Hey Creabea, bij Xenos vind je alles om lekker creatief bezig te zijn. Van bolletjes wol tot lijmpistool, maar ook haakpennen, handletterstiften en schilderdoeken. Leef je uit. Kom naar de winkel of kijk online. Maak er iets extra's van. Xenos. Veel mensen in ontwikkelingslanden dromen van een eigen onderneming. Help ze met een microkrediet en krijg er een eerlijk rendement voor terug. Dat kan al vanaf €10 per maand. Kijk op oicocredit.nl. Loop geen onnodig risico. Lees de essentiële beleggersinformatie.
Leef je uit. Nu 3+1 gratis op alle knutselspullen bij Xenos. Echt mooi, zo'n bloeiende border. Maar dan het liefst zonder onkruid. Strooi daarom Pokon cacaodoppen over de bodem. Dat geeft onkruid minder houvast en houdt slakken op afstand. Meer weten? Ga naar pokon.nl. Pokon. Groen doet je goed. Met een bouwgarantaannemer zit je altijd goed. Want dan kies je voor gediplomeerd betrouwbaar vakmanschap. Bouw zeker. Met Bouwgarant. Je hoeft tot de zomer de deur niet meer uit. Want T-Mobile heeft nu naast mobiel bellen ook T-Mobile thuis. Dat is internet, vast bellen en tv met meer dan 60 zenders en ook nog eens wifi-service. Nu de eerste 6 maanden al vanaf €24,50 per maand. Bekijk de voorwaarden op t-mobile.nl/thuis. Ga je bouwen of verbouwen? Je bouwt zeker met Bouwgarant. Het is Bra Party bij Hunkemuller. Krijg nu de derde BH gratis of de tweede voor de halve prijs. Ook op hunkemuller.nl. Geniet vanaf het begin bij Grando Keukens en Bad. Met een vakkundig en echt persoonlijk advies laten wij uw keukendroom uitkomen. Grando. Koken, baden, genieten. De kortingszakken bij Dio en DA zijn er weer. Met 21% korting op bijna alles wat in de zak past. Dus stop hem vol met make-up, shampoo, parfum, vitamines. Je vindt de actiezak in de winkel. Dio en DA, de drogist met aandacht. Bezoek een Grando showroom en profiteer tot en met tweede paasdag van spectaculair paasvoordeel. Het is weer vreemde maar het weekend vaart door. Bij Noorderwind beginnen, ja dan haast het voor elkaar. Dus zet maar loet die radio en zet maar plat van die tv. Van 1 tot 4 Willem de Vries, je radio premier. Noorderwind live, Noorderwind live, Noorderwind live, bij Willem de Vries. En welkom bij het tweede uur van Noorderwind Live, het muzikale dwarsplein van Friesland. Maar je hoort een heel soort festival nice. Mooi verhaal, we blikken vooruit, we blikken waarom, dat misschien ook wel, en een heel soort live artiest nek. Te gek dat ze er binnen. Maar is de Boer laatst is het optreden hier en Marcel Smit. En Marcel Smit had weer een link met iPop en er zit dan weer bier tussen. Nou, hoe dat al je zit, dat jij maar eens nice Lost Frequencies. Oh Lord, hear me turn these words into a song for them to sing along to when I'm gone, for them to sing along to when I'm gone. Oh Lord, let me be the one to set him free. I will give him every part of me, put my heart where everyone can see. They can call me whatever they want, call me crazy. You can call me whatever you want, but that won't change me. I just don't care what the world says, I'm gonna make it. They can call me whatever they want, so what if I am crazy, crazy? Crazy, crazy. Oh Lord, this is so much harder than I thought, but I will give him everything I've got. One day I am gonna prove them wrong. Oh Lord, let me be the one to set them free. I will give them every part of me, put my heart where everyone can see. They can call me whatever they want, call me crazy. You can call me whatever you want, but that won't change me. I just don't care what the world says, I'm gonna make it. They can call me whatever they want, so what if I am crazy, crazy?
Lost Frequencies en Crazy. Gek waren weg, het Waterker weer, het Mukpop er weer, iPop, al je mooie festivals hier in Friesland. En gelukkig, Mukpop komt weer om en Joert Frans Kingma, Mukkers en Jorrit Meijsma van de jongere generatie hebben besloten om het dit hier weer om te halen, 23 juni. Frans, ik vind dat wel een fantastisch beeld. Je hebt Waterrock en Mukpop gezamenlijk, t-shirts, de posters. Ja, dat we zo mooi te werken hebben toen in die tijd, hè. Want Jim joeg ons weer vrijkaartjes naar Jimfeest en wij joegen weer vrijkaartjes naar Jimfeest. Hè? Ja, want op een Facebookpagina doken van de weekend nog notulen op, maar zelfs een begrutting van Waterrock nog. Ja, die wisten we al naar elkaar daar. En weer een begrutting en ja, dan kon het wel roen krijgen. Dan vond ik daarna nog notulen van Jim. Ja. En dat weer van 30 augustus 88, dus 10 dagen van Jimfeest. Dat meest net. Ja. Wij praten erin of net? Volgens het nog wel redelijk zinnig wat we eruit kramen. Nou, ik kan ook geen tijd gaan om dat te luisteren. Wat doen we eerst al even onderwijs met het festival? Doen wij begonnen? Ja, dat we eigenlijk, ja, dus ik zei, het begon heel lied zijn. En toen gingen we na een jaar of jouwer met Weidem te geren, want die had ik een tuinfeest georganiseerd op Matrum Heuske. En toen mochten we het in jaar bij mij uit op de plaats net meer. Nee. En toen zeiden we, zullen we dan een feest organiseren op Matrum Heuske? Nou, na een paar jaar later dan mochten we daar ik al net meer. Nee. En toen ben we in jaar beland, ja. Wat is voor jou top hier, West? Ik bedoel, Waterrock wordt nog steeds hoe praten over dat hier dat Iron Maiden West is. Wat wie van Mukpop een hoogtepunt? Nou, voor jou dan? Nou, voor mij weet ik net. Wie zal je wel leuk. Maar, ja. Maar ik denk 89 met Dr. Feelgood weer. Of 88 eerst eigenlijk. Toen weer het 10-jarige jubileum. Ja. En die hebben de gigantjes erbij. En weer ook wel speciaal. Ja. En toen 89 Dr. Feelgood. De gekke band trouwens. Ja, en 90 gingen we Raymond van Groenewoud. Ja. En dat wordt dan wel in de volksmond als iedereen die dat leuk vond. Dat, qua muziek en alles bij elkaar. En mooi waar toen ik natuurlijk. Ja. Nou en later, 91 en 92 en 93. 93 we echt hebben een tweedaagse festival gehad. Maar 15 bands, want we wonnen het 15-jarige jubileum toen vieren. Ja. Toen hebben we de kast ik weer wat op leegmaken. Ja, zo geen die dingen nog. Ja. De mannen praat, je hoort dit. Ja, ik weet, ik was al... Is dit er bij gewoon, ja, het zal al je. Ja, nou ja, ik heb natuurlijk wel een heel soort verhaal niet, maar ik weet het toen nog niet, dus nee. En Mukpop, du hebt een prachtig boekje in handen, hè? Ja, dit is van het 15-jarige... Dat is dat 15-jarige jubileum. Ja. Is het al eens even trobbel, hè? Ja, zeker. We hebben de hele week hebben we alle keer oude boekjes en posters en alles erop van morgen dus, voor de kaartverkeer, van een café. We hebben nou een hele mooie expositie maken in het café, dus hingen alle keer oude posters en oude shirtjes. Nou, krijg ik eigenlijk een beetje stagiëren. En oude krantenbericht, wat hast u hier in de hand voor ons? Dit weer 10-jarige... Dit is een mooie snor, jongen. Ja. En een netjes jas gewoon. Ja. Waar hier die strik voor? Dat wie iets, hè? Ja. Van, dat weer in... ja, no shock. Ja, het is een orde. Wordt vergeld. Och, heen. Hij hier als enige de strik voor, joh. Ja, dat weer de voorzitter, hè? Ja. Ja. Is toch nog aan een strik voor hem? Ja, zeg maar, dat hebben we nog even. Ja. En welke kranten wie dit? Oude kranten van 88. Van 88. Aflevering 10 met Storing, Kobus en de Gigantjes. Ja, dat weer mooi. Nou, en Kobus... Hij die erop, of in hetzelfde jaar spelen die ik bij hem. Hè? Ja. En toen wie het eerste of tweede jaar van Kobus. Ja, ik denk het tweede jaar. Ja. En daar zit Sietse Heimer dus ik bij. Hè? Ja, ik ben al hier links. En, ja. 4 mei hebben we de amp. Die amp heb ik weer gewoon. Ja, en Berto de Boon. Ja. Die komt ik. Ja, die heb ik weer zo 4 keer. En Rebulie Maris, hè? Ja. Ook hier weer. Rebulie bij dat 15-jarige bestaan op het festival spelen, maar daarvoor heb een kleintje Mukpop, dat organiseren wij ik vaak in Weidem, 2-3 keer in het jaar. Hebben we 5, 6 ideeën en daar hebben we toen een culturele jong van maken, met Rebulie en Rowan Herzen. Dat wie volgens mij een jontje in Jonter of zo. Topnaam. Nou, ik geen voordeel neemt daar. Maar is de boer. Kist die al die festivals nog herinneren? Wees toen spelen met Rebulie? Die zijn wat beter als de hoor. Ja, hè? Ja. Sommigen heel goed en de hoor is best wel vaag. Ja, maar, en dat hiermee een rock'n'roll leven te meiden? Of, Ik denk dat dat wel een grote rol spelen heeft, ja. Wie Mukpop, je mag op Waterrock staan. Vind dat leuk optredens voor hem? Of ben je hem toch meer een zaalband West? Hoe zei je dat toen noemen? Nou ja, wat ik me heel goed herinner is dat kleintje Mukpop met Rowan Herzen toen. En wij konden Rowan Herzen helemaal net, maar... maar die stieren ik nog aan het begin van hun carrière. En
Ja. Wat zei je? Ja, je herinnert hè? Jorrit van de mensen die de radio voor haar hoort even een poster. Zaterdag 14 april omheen, prachtig nog. Dorpshuis Weidem, aanvang 2030. Entree, tientje. Oh, dat wel aardig gewoon een prijs al voor die tijd. Hè? Feest? Ja, kijk ietsje maar. Twa topbands, hè? Twa topbands. Ja. Nee, maar wij gaan toen spelen en we denken, wat komt er nou? Maar we hebben diep onder de indruk van dat we echt up-tempo Rowan Hezen, dat we super mooi. Ja. Een inspiratie. Ja. Sindsdien fan van Rowan Hezen, nog steeds, ja. Maar festivals die je hem of Doe misschien wel persoonlijk, of je maar als band, was iets van, leuk, we gaan naar een festival of net? Ja, eigenlijk wel. Dat maakt het net zo vol uit, optredens alleen. Festival is toch weer als de clubs in in de zaal, hè? Ja, wij hier altijd wel wat moeite met die snelle soundchecks en zo. Daar winnen wij net zo de band voor. Dat doe je altijd door bij treden noemen, dat we alles wat op regel hier. Nee, verder, de gezelligheid doen op festivals. Omheen je natuurlijk, hè, backstage. De boel hier weer uitgaan, hè? Dus ja. Ja, prachtig. Goed jongen, mensen is op iPop, geef ik naar je nu praten. Ik reden ook die vrede gaan, want het festival besteedt gelukkig nog altijd. Hoeveelste keer hast je enig idee hoe vaak test die in hast? Hast het bijhouden? Nee, keer of 8 of zo. Maar minstens, ik denk dat het bij de recordhouders juist, hoor. Misschien, ja. We zien je het nog wel even. Ja, Pieter, gewoon huiswerk. Praat straks verder. Welk nummer gist je spelen? Nije kleuren, nije bisten. Oké, achter de vleugel, Marius de Boer. Die nacht doet ik daarom, maar die en us jongen. In een oase saffel van lok, met duizenden kleuren. We zeggen bisten dit nog niet, ja de schoen hier. Wie me die zo vertrouwt, dat ik leeuwde, dat ik van die houd. Oh, wat een pracht, zeg al die bloemen. En wij hield dit hand in hand, en voor ons de jongen. Op een plak op het oors, dan in ons alledaags klippen. En zelfs de regenboog had je nog saffelen naar je kleuren. Sloeg het waarom de hemelbruts iepen. Het reinde sabot sa voel, maar de eerdkoers deren. En aan de eind van de bui, wie alles verloren. Bloemen hongen om leeg, en de bisten werden verdwenen. En ik wist net wat er in de omgeet, dat ik in de verte verdwon. Maar ik wist, dit wie het verlangst. Om met die naar je kleuren en bisten te zien en te sterren. Om met die naar je kleuren en bisten te zien en te sterren. Ik ben gelukkig. Marius de Boer, prachtig dat het er is van een beetje mooi vestje. Hij zit achter de vleugel en doet straks nog meer live nummers hier. Ik sta intussen bij Marcel Smit, met een pot bier in de hoorn. Krijg je toch wel zo'n 4, Marcel? Ja, maar ja, als het zoiets is, dan krijg je het.
Doe een beetje met bier binnenkomen, het lullige voor u, we mij er net iets van drinken, hè? Nee, het is voor Jan Nota bedoeld, voor iPop, manje. Wat gaat die met waar hoor? Nou ja, ik hoop net dat het al hier opzoekt. Nee, dat hoop ik niet. Nee. Want er zit aardig alcohol in, het is speciaal bier. Maar nee, hier let het de mensen proeven. Dus en hij zou bij mij komen en ik zou bij hem brengen. Dat slag elke net. En Pieter de Boer die zei, ja, ik ben vrede in Ljout. Nou, ik zei, dan breng ik het in Ljout. Ja. Maar ik zei, ik ben aan het verbouwen, dus dan breng ik het die hut even. Ja, de badkamer of zo? Nee, slipkamer. Slipkamer? Ja. Hoe vind je best? Nou, ik moet aan me verder. Ik ben hut in de douche geweest. Maar het komt net raar uit, want ik moet aan even naar zitten. Maar hier materialen werk het met hij. Dus ik ga even... Nou, ja, zo werkt het wel. En die verhaal hoe dit bier is, ik wil duidelijk. Er is echt nou, ze een clubje vrienden. Meisje maar ook voor de hobby. Meisje maar bier, hè? Ja, we doen met 12 vrienden hebben we een eigen biermerk, het Lulke Weef. Ja. Het is autobiografisch bier voor ons allen. Dus, nou ja, dat inspireert Sabot. En ja, we doen het nog sinds eind 2015. Ja. Dus ja, dat rent hartstikke mooi. Het is gewoon te gek. We zullen het net al jaren opzoeken. Even hoe meen je? iPop? Ja, iPop, ja. Hoeveelste keer voor die? Ik zit denk in de 4e of de 5e. Wel een bijzondere tocht ik voor die, of niet? Het is altijd bijzonder. Ja, dat is mij de hele handel. Ja, en dit keer is het al voor het laatst mijn wild. Ja, dat dacht ik al. Want die stoppen ermee, net met musiceren, maar die hebben geen wat oors te maken. Nou, Wild die had al hier oren drukdek en op een gegeven moment was toch keuzes maatje. En hij had toch wel besloten van dan houd ik er mee op. En dan we wilden nog een mooi oostend optreden en nou, toen kwam iPop. Dus gaan we daar niet knallen. Dus dat is wel... nou ja, in deze bezetting toch bijzonder voor de fans en de liefhebbers. Welke zaal staan je in? We staan in de tenten. In de tenten? Ja, in die eerste tenten. De Mentoir, maar in de eerste. Zit wel in het programmaboekje. Ja, dat weet Pieter wel. Ja, Pieter leidt aan alles uit. Dat komt een woordje. Hartstikke mooi, man. In ieder geval, dan met het lijst optreden voor een van de muzikanten. Hoe ga je terug? Hoe ga je hem terug? Nou, ik ga natuurlijk, ik doe het meeste doe ik al alleen. En de hele handel in mijn wild houdt er wel op, maar ik ga alleen met wandelen terug. Ja. En dan wordt het wel heel oos, want wandelen zullen elektrische gitaar pakken. Hoe bleek je? Dus we gaan van het folkie, we gaan een beetje de andere kant op. En wel dezelfde nummers, ja, wel het repertoire bereiden weg wat uit. Ja. Dus ik kreeg nog een primeurke, want ik moest natuurlijk de gitaar meenemen toen stond jij er. Anders kom je net binnen. Dus nou, ik denk, ja, die doe ik nog op iPad met z'n tweeën, dus misschien is het wel leuk om het hier te doen. Zo simpel is het. Marcel bierruil met Pieter, dan je spelen hoor, dan is geen deal. Nee, en dit vestje, dat heet trouwens Berenburg en het is wel een heel... En die lijst de radio had gang op whisky, hè? Het lijkt er nog wel wat dik op, hè? Dus je was er nog wel aardig zo uit, maar ik zeg... Ja, ik consumeer het, mijn maat. Ja, maar is dat een truc? Mijn maat. Ja. Marcel Smit, live in Noorderwind. Bij vrouwen hier ik vaak succes. Achterover een dure les. Ze namen alles wat ik hier. Ik wist net meer waarvoor ik stier. Ik stier alleen keer op keer, maar alleen steen. Dat wil ik nog net meer. Oh, Berenburg, bloem met trouw en slok van die. Viert ik elke vrouw. Het begon betiert, mijn zwarte geld, die dacht al in een ohne zelfs. Maar geet je haken dek bezocht, de hier na hier keer al haar nog. Al die voel me vast te druk, die een ding die wist, ik voel geen levenslok. Oh, Berenburg, bloem me trouw en slok van die, viert ik elke vrouw. Mijn Duitse krieg aan men erbij. En dat is zelfs te leed voor mij. Nienke hier met mijn muziek. Sjoukje mist de romantiek. Wie ik de deksel, wie doet die pot? Die een ding wie wist, ze maken me kapot. Oh, Berenburg, bloem me trouw en slok van die. Viert ik elke vrouw. Ja. Hakkers leefde kort, waar dus alles mij kreeg dekt die nacht. Op Tinder kwam ik lutsketje in van de app, ja, dagste min. Dat wie op mij centen uit, een ding wie wist, voor mij neer werd een tut. Oh, Berenburg, bloem me trouw en
slok verliet, viert ik elke vrouw. Maar die vrouw die liet me zo zien, dat ik er eigenlijk best zonder ken. Ik ben al fleurig elke dag, als ik deze mami slokje krijg. Ik stier alleen keer op keer, maar alleen staan, dat wil ik nog net meer. Oh, Berenburg, bloem me trouw, na een slok verliet, viert ik elke vrouw. Oh, Berenburg, bloem me trouw, na een slok verliet, viert ik elke vrouw. Oh, mooie flessen, trouw mij mee, pas bij de glasbox kiet ik van die. Marcel Smit, hem graag te gast hier. Zonder of mij bier, Berenburg of whisky werd ik al niet meer gegeerd. Slags maar drinks met die Maarten, zei het net? Is nog hier? Wat? Noem maar. Berenburg? Ja. Oké, maar dat heb ik ook drank in? Nee. Ja. Ik let het om die hoor. Nou, je iPop is natuurlijk het mooiste, net alleen het enigste Friestalige festival van de wereld, maar ook een van de mooiste festivals van de wereld. En het speelt zich al die wel om ons Friese taal. Dus ik wil dan mijn oorden om ons provincie nog maar spelen. Ja, graag. Ik val hier een beetje, maar ik denk door een beetje toch. En dan staan we naar die verbouwerij. Ze zat er ook bij die man. En dan gaat het door bier in Berenburg. En dan denk ik, nou ja, dan wil ik graag nog hier van hem jaren. En ik nog dat prachtige lied over Friesland. En Marcel Smit. Kon ik ook, jongen. De taal van mijn ouders, die nam ik mij. Ik dacht dat de hele wereld heid en mem zei overal waar mijn bed zit. Waar mijn klompen ik steen, ik jet dus in een land. Waar ze Fries verstaan. En enkel is het een deel van een groter geheel, de taal. Het denken zit diep in uw ziel, er is alleen nog een grens van wat we ons net kennen, en dat is het land waar ik het liefste ben. Friesland, uw mooie Frieske land, wat ik een tuin ben, waar ik het graven ga. Mijn wiatels ze zitten, ze vast in die groen, waar ik mijn familie en mijn liefde voel op 10 vlaggen stiet zelfs. De vorm van mijn hart, het enige plak waar ik heen mag. En die grijden mijn griener en het veld al vertrouwd. Dus ik die 3 kreeg ik het benauwd. Maar ik kom waarom, die kist van de poen, maar de rest had ik niet. Maar die houd ik hem bom. Friesland, ons mooie Frieske land. Wat ik een tuin ben, waar ik het graven in. Zeker weet dat het heel diep in u zit. Je vrees niet die vallen als van eeuwig verleid. Friesland, ons mooie Frieske land. Time
Bier of geen bier, Bernburg of geen Bernburg of whisky of wat dan ook. Marcel Smit, best altijd welkom, jongen. In ieder geval, komende maandje is hij live te zien op het iPop Festival. Daar praten we straks zeker nog verder door. Doe maar eens gauw voort, verbouwen. Ik zal alleen een planten. Denk op de vingertjes. Ja. Ben je net spelen? Nee, maar dat denk ik wel. Ik doe alles met Jos. Dank u wel, jongen. Marcel Smit dus. En wij gaan eens terug bij onder de oren. Maris de Boer en al die festivals hier in Friesland. Wat mij allemaal graag De badkamerspecialist van ontwerp tot realisatie. Ga naar RP Keukens en Sanitair in Dokkum. Dit is Klaas. Je ziet het niet, maar hij staat me daar toch een partij te shinen. Zongebruind, getrimd snorretje en 10 blinkende zonnepaneeltjes op zijn dak. Iedereen kan nu even een paneeltje pakken voor een scherpe prijs. Kies één van de toppanelen op energiedirect.nl en zie meteen wat je bespaart. Energiedirect.nl. Lekker shinen! Dat je de douche niet meer hoeft uit te drogen. Dat vind ik heerlijk. Echt, het gebruik van zeep is stukken minder. Aquacel. Geen kalkaanslag meer en heerlijk voor de huid. Aquacel.nl. Cel met een C en dubbel L. Zeg, gebruik jij de app van je bank al? Dat is heel makkelijk en super safe. Je logt in op de bankapp met je persoonlijke code en doet je bankzaken. Je gegevens worden versleuteld verstuurd en als jij vergeet uit te loggen, doet de app dat zelf. Dus, bankieren met een app, dat is net zo veilig als het web. Meer weten over bankieren met een app? Kijk op veiligbankieren.nl. Laat je deze Pasen verwennen in All-Inclusive Hotel Wonderland Kokar, net over de grens bij Arnhem. Heerlijk eten en drinken, een geweldige paasbrunch, paaseieren zoeken en de deuren van ons pretpark zijn weer geopend. Boek nu op wonderlandkokar.eu. Als je nu een zitbank bij IKEA koopt, dan zit er alvast 10% korting op. De actie loopt tot en met zondag 8 april. Kom nu naar de winkel of ikea.nl. Aandacht maakt alles mooier. IKEA. Pasen vier je bij Hotel Wonderland Kokar. Boek nu op wonderlandkokar.eu. Deze is zo goed als nieuw hoor, mevrouwtje. Ben jij die autoverkooppraatjes ook zo zat? Koop dan nu je tweedehands auto gewoon online op binko.com. Oftewel, buy your next car online. 14 dagen proefrijden en niet goed, geld terug. Binko.com. BY-NCO. Deze week bij Plus, Calvé, party of snacksaus of mayonaise, 1 plus 1 gratis. Ook op plus.nl. Bent u 50 jaar of ouder? Ga dan snel naar Specsavers, want alle 50-plussers ontvangen nu 40% korting op elke complete bril. Inclusief varifocale glazen en glasopties. Kom snel naar Specsavers, want deze actie eindigt 1 april. Geniet van de lente. Shop je nieuwe voorjaarsjas nu met 20% korting bij Miss Etam. Ga snel naar missetam.nl of kom nu naar de winkel. Omroep Friesland. Oorstemt op Dij. Azes meer over de festivals in Friesland, maar ik Maris de Boer die nog optreden zal. Maar is het nice met Titus Heijs? Gersbaanracer Yannick de Jong van de Gediek had een schorsing van 4 jaar onder de broek kregen. De Jong waard verleden in april na een wedstrijd betrapt op het broeken van amfetamine. Hij is in die schorsing in beroep gang en wacht het nog op de uitkomst ervan. Maar hij kan er de schorsing uitzitten, maar jouwt er het net op. Hij is vast van plan om daarna weer op een motor te stappen. Zuid verslagjouwer Gerrit de Boer, die had mij een praat. Hij wil het net op, Jan. Hij zei, als ik die schorsing nog helemaal uitzetten moet, dan kom ik op 4 jaar hier weer om en dan wil ik de heren toch weer zien laten wat ik ben en wat ik ken. Een 44-jarige Irakese asielzoeker uit Burgum is 4 maanden cel eerst omdat er zijn vrouw en been mishandelen haar zoen. Het gezin ben het 2,5 jaar in Nederland. De vrouw had Einvliet hier onjeftet in haar man dien. Die zou haar al zond het begin van haar trouwen mishandelen en letter de been ook. De man ontkent, nevens hem gaat het om een complot en haar veroren zijn vrouwtje in hem opzet. Justitie leert er niet van, die zei dat er genoeg bewijs is. Jonken de celstraf is het justitie ook een contactverbod. De rechter docht toen 2 weken uitspraak. De hierder van de monumentale villa van Abe Bonnemijn Hudde Griep wil de eigenaar, de vereniging Hendrik de Keizer uit Amsterdam, voor de jachtbankdagen vanwege achterstallig onderhoud. Nevens hierder Jos Risseeuw had het Rijksmonument te volle mankementen. Er zitten squarren in de marmeren terrassen en het zuidelijke balkon had te leien van betonrot. Het is niet veilig en ook niet te gebruiken. Tegels liggen allemaal los.
En als u op die vloer zou staan, dan zakt u ook gewoon met uw voet weg. Riceo vreegt Hendrik de Keizer al een paar jaar om de verskate problemen op te lossen. Omdat Oerlissen net holpen had Riceo de eigen nou maar een daging oproepen om die verskate mankementen zo gauw als mogelijk te maaien. Als Hendrik de Keizer dat net wol of net docht, zou de vereniging een symbolische dwangsom van €50 daags betalen matten. Oost-Stellingwerfs Belang wil in een nij college 2 wethouders gaan. Nevens de partij doet het recht om de uitslag van de gemeenteraadsverkiezings. De grootste fractie had nou soms zitten, fjouwer meer als PvdA, VVD en CDA. Oost-Stellingwerfs Belang neemt het voortouw bij de onderhandelingen van een nij college. Dan het waar, het is meest droeg en de zinnenkinderen erbij komen. Er zit een matige, ontvrij krachtige zuideerste wind en het is 11 of 12 graden. Morgen hebben we een beroene lucht, maar eerst Rijn letten we er droeg en het wordt 7 of 8 graden. Zorg dat internetcriminelen niet bij je foto's, appjes, mails, werkdocumenten en andere persoonlijke bestanden kunnen. Installeer altijd direct alle software en app-updates op je computer, tablet en smartphone. Die bevatten vaak beveiligingsupdates waardoor je bestanden beter beschermd blijven tegen internetcriminaliteit. Kijk voor meer informatie en tips op maakhetzenietemakkelijk.nl. Ik blijf het toch zeggen hoor. De Renault Talisman. Opvallend dankzij het elegante design en zijn rijke uitrusting. 4Control Vierwielbesturing en Multisense zorgen voor een unieke rijbeleving. Bovendien krijg je nu een upgrade naar automaat cadeau. De Talisman is tijdelijk direct uit voorraad leverbaar. En leasen kan al vanaf €649 per maand. Bekijk de voorwaarden op Renault.nl. Man, wat een mannenaanbieding bij Kruidvat. Nu bij de Gillette Mag 3, Fusion en ProGlide voordeelverpakkingen een gratis scheerapparaat-houder en reisetui ter waarde van €12,99. Kruidvat, steeds verrassend, altijd voordelig. Het is Bra Party bij Hunkemuller. Krijg nu de derde BH gratis of de tweede voor de halve prijs. Ook op hunkemuller.nl. Op Tweede Paasdag moet je echt bij Formido zijn. De hele dag 25% korting op alles. Ook in de webshop. Kijk op formido.nl welke vestigingen open zijn voor die 25% korting op alles. Formido, leuk om je verder te helpen. Wat maakt Profiel de fietsspecialist? Bij ons krijg je nu een gratis accu-upgrade op de Batavus Bright Ego. En 5 jaar volledige garantie, ook op de accu, krachtige middenmotor en display. Vraag naar de voorwaarden in de winkel. Profiel, de fietsspecialist. Daar mag je meer van verwachten. Nu bij Pearl. Dubbele leeftijdskorting op een multivocale bril. Bent u 55 jaar? Dan ontvangt u maar liefst €110 korting. Nu wegens succes verlengd tot en met 8 april. Bekijk de voorwaarden op pearl.nl. Ja, het zijn waanzinnige woonweken bij Woonexpress. Laat je inspireren door waanzinnig leuke banken, stoelen, tafels, kasten, boxsprings en nog veel meer. Nu met maar liefst 10% korting op alles. Wat je ook zoekt, Woonexpress heeft het. En eerste en tweede paasdag zijn we ook open. Als je nu een nieuwe Opel aanschaft, krijg je daar de My Opel betaalpas bij. Met daarop maar liefst €1000 te goed. Om overal in Nederland te kunnen tanken bijvoorbeeld. En dat betaal jij niet, dat betalen wij. Dakdragers of een trekhaak nodig? Dat betalen wij. Een kleine of grote onderhoudsbeurt de komende jaren? Ook dat betaal je met je My Opel betaalpas. De My Opel betaalpas met €1000 te goed erop. Nu bij je nieuwe Opel. Sterk staaltje Opel. De Frieske Opel dealers, Engelsma en Winia, Citon of Dynam, staan van jou klaar. Rob Friesland, morgen weer live bij Willem de Vries. En welkom bij het vervolg alweer van Noorderwind Live, het muzikale dwarsplein van Friesland. Straks meer van je iPop-bands. Ken ze amper, maar ik ben benieuwd. De muzikanten in ieder geval ben ik goed genoeg om er aan een mooi feestje van te maken. En ik had toen Frey, of is het F-R-E-Y? Ik weet het net, ik jer het aan ze wel. Maris de Boer zal ik nog optreden in dit jaar in ieder geval. En we hebben een singer-songwriter, die komt uit Ierland, speelt het net op iPop, maar wel buis in de studio. Maar eerst Bazzi, een mini. A little bit too much of Hennessy. Just gonna tell you how I feel. Look. How you look so precious when you smile. Yeah. Hit it from the back and drive you wild. Yeah, yeah, yeah. Girl, I
lose myself up in those eyes. I just had to let you know you're mine. Hands on your body, I don't wanna waste no time. Feels like forever, even if forever's tonight. Just lay with me, waste this night away with me. You're mine. I can look away, I just gotta say I'm so happy that you are alive. Yeah. Swear to God I'm down. If you down, all you gotta say is right. Yeah. Girl, anything I could do just to make you feel alright. Oh, I just had to let you know you're fine. Running circles around my mind. Even when it's rainy, all you ever do is shine. You on fire, you a star just like Mariah. Man, this feel incredible, I'll turn you to a bride. You're mine. Hands on your body, I don't wanna waste no time. Feels like forever, even if forever's tonight. Just lay with me, waste this night away with me. You're mine. I can look away, I just gotta say. Badzier en Mini. Het is een gezellig druk hier in de studio. Ondertussen ben we lekker druk aan de gang met praten over het verliezen, over de toekomst. Onder andere ik met soundchecks, maar is de boer, iPop, Waltrock, Mukpop. En dan komen we bij een festival te spreken. En dat heet Breggenpop. Na je week is het 4, 6 en zo'n april. 14 areas, om het maar eens even populair te zeggen. Pop, rock, dance, entertainment, van alles wat. Hoeveel ben je? Nee, je bent nog net aan het bouwen. Wow. Ja, we zijn zeker al aan het bouwen. Ja? Ja, er zijn op dit moment zo'n 20 vrijwilligers bij ons op de Rijn die alle tenten alweer aan het opzetten binnen. Dat is heel betierd, joh. Dat is heel betierd. Wij bouwen 2 weken en dan een week uitbrengen. Hoeveelste keer is het? Dit is de jubileumeditie 4-4. Ja, dat meen ik al, ja. Ja, dat is grandioos. En ik heb correct season. Ooit hebben wij oppraat. Binnen 4-4 wil wij Guus Meeuwis een keer gaan. En verdomd slag het ook nog. Het is ook nog leuk. Ja. We hebben zwetdruppeltjes, maar maar het is leuk. Dus hartstikke mooi. Ja. Verklaar het eens. Het succes is een keer van Breggenpop. Dat het een succes is, maar wat duidelijk werden. Ja, dat blijkt. Ja, nee, het is een succes. Ja, ik denk dat het komt doordat het toch alle vrijwilligers die we om zinnen hebben. De goodwill die gecreëerd is met Machinaal, dat we het Machinaal daar in Skaftenbergen voor moeten krijgen. Om daar dit weekend met 10.000 mensen naar te loeken en zulke namen op het podium te krijgen. Dat is gewoon een gigantisch succes en dat vindt iedereen mooi. Wat ik heel goed is denk ik dat wij alle verschillende soorten muziek hebben. Dus we hebben van freestylig tot aan de beste hardstyle DJ van de wereld, Headhunters op Vreetioen en Guus Meeuwis, ik op Vreetioen. De hele band ook, hè, Guus Meeuwis? Ja, Guus Meeuwis komt met de hele band, 90 minuten. Dus serieus concert. Ja, dat is heel gaaf. Echt heel gaaf. Heel trots op. Ja, ik trouwens ook, want wij hebben in deze studio was nog eerst. Ik is al met de hele band gewoon. Hij zei, ik wil wel even uitpakken. Nou, we wisten net wat we zeggen, dus dat komt ik nog naar Jimme toe. Hoe is het begonnen eigenlijk? Je frun, je verveelde je. Nou, zo'n beetje, ja. Nee, zoals Jelien ben wij eigenlijk begonnen. Dus net 4 weken, maar zoals Jelien. En toen zullen we het even hut in hier organiseren. Dus daar kwamen we achter, dus gedonder met de gemeente. En een beetje eerst bewijs dat alles voor elkaar is. En toen ben we begonnen. Het direct zijn we wel heel serieus aanpakken. Dus serieuze wc-voorzieningen, serieuze intree. Gewoon alles voor elkaar hebben. Dus dan hebben we uiteindelijk de ordelijke werk gehad voor de eerste editie hier. Zo. Ja. Wat een beul voor werk, joh. Ja. Maar het stier voort als een hoes, hè? En dat weer wel het voordeel. Dus, en dat heeft hem nou aardig bewezen. En dat groeit nou aardig uit. Ja. Vrienden hier uitverkocht net? Ja, vrienden winnen we op Snuitjoen uitverkocht. Vreetjoen kon er dan wat meestal bij. Wat is een max bij hem? 6.000 man. Ja, dan is het wel mooi geweest. Dus, 6.000 man op miljoen, dan hebben we het heel mooi gehad. Dus we hopen op... Met heel wat bier, ja. Ja, dus we hopen op zo'n 10.000 het hele weekend. Ja, maar dan had echt de trein echt alles benut, is maar. Ja, daar hebben we alles benutten. Ja. Dus we hebben nu, ik denk, voor jou een heel hectare festivalterrein. Oh, ongelooflijk, man. Ja, het is wel gekke werk. Maar dat doet waar hard, hoor. Voor mij komt het wel aardig goed. Hak het idee?
Ja, nou, er is juist afgelopen weekend een beetje wetter van. En dat merkt dus nou een beetje. Dus ze staan wat in de blubber. Maar daar hebben de bezoekers helemaal geen last van. Want we hebben alles in de vlonders en in de platen. Het is alleen op backstage even een beetje dat we aan het komen binnen. Maar dat komt ook al heel goed. Je hebt een beetje tijd van hier. Hè? Je hebt een hele bewuste keuze maken om heel betiet in het festivalseizoen dit deel te zetten. Ja, dat is een hele bewuste keuze geweest. Ik denk dat meestal dat ik weer zin heb om een feestje te vieren. Zo naar januari, februari, maart. Dus dan hebben ze er al weer wat nog aan. Even bij iPop opwarm je? Bij iPop opwarm je en dan gaan we nu staan. Wist je wel eens West iPop? Ja, zeker. Ik ben er 2 keer geweest. Dus ik al wel een titel in. Ja, mooi festival. Goed jongen, Breggenpop. Even, nou ja, Guus Meeuwis valt al even met de hele band. Waar komt er meer? We hebben Miss Montreal op snuwen staan. Headhunters komt ik op vrede joen. Nou ja, de Snollebolletjes, DJ Paul Elstak, de Originals, Busy, echt een hit op dit moment. Ja. De Dirty Daddies binnen we, Vangrail die sluit Joen Aubius, mijn XXL-show. Dus die pakken ik gigantisch uit dan. De Dirty Daddies vinden we, Tony Jr., Baby Blue, The Tweakers, Folded, het Feestteam, Vater González, Pieter Wilkes, La Fuente, dan samen we de Feestnegers en Frederik de Zwetser. Frederik de Zwetser! En we hebben Joop Obama, ik weet het te strikken, dus die komt ik dat wel. Goed zo, nou dat feest compleet. En nog volle meer. 5e editie dus, het feestje, mij duidelijk wezen, is in Schaarsterbreggen. Had je nog tips, tricks van de mensen? Even een kaartje kopen van tevoren? Zeker, kaarten kopen van tevoren. Het zit al aardig op, volgens mij, hè? Ja, we hebben beide dagen nog een paar 100 kaarten. Wow! Dus het gaat heel best. Ja, dat zeg ik. Want ik zeg, prachtig mooi Tjimburg internet. En dan zie je hoeveel procent kaarten dat het ervoor gekocht binnen. Maar dit gaat echt rap dus. Het gaat echt heel best. Ja. Breggenpop.nl, zei iets? Breggenpop.nl, tickets. Succes. Dank u wel. Maar stond waarom net? Maar stuk mij bouwen, joh, nou? Ja, ik kwam me krijg wel, dus ik heb een hut onder de douche. Dat is een skiën, gewoon, jongen. Ja, ik kon nog even krijgen, even een hut onder de douche. Maar de klompjes is thuis, hoor. Ja, dus ze staan, de leerskes die staan we kleden, dus we gaan er weer in. Succes. Dank u wel. Breggenpop, Schaarsterbreggen dus. Nog een paar kaarten te krijgen. Ik was al alvast maar even. iPop is komende maandje. Dan tref je hem onder oren Maris de Boer. Maris, er bent nou even solo. Stiest maandje op iPop solo? Solo, ja. Achter een piano neemt ze zijn eigen piano mee? Of had Pieter een mooie vleugel voor die regel? Hoe zit het daar? Ik heb een eigen piano in ieder geval. Ja. Harkzankjeseel? Ik zit in een harkzankjeseel, maar ik kan wel lekker beuken. Dus ik ben benieuwd hoe dat gaat. Ja. Valt net in sliep. Dus, had al een set in de holle? Of mat dat dan zo'n weekend een paar dagen ervoor nog betocht worden bij die? Ja, nee, ja, mijn setlijst zij zat nog nooit helemaal vast. Zeker net als ik alleen nog speel. En ja, dat is dan de komende dagen. Dan kan ik denken, oh, die zullen we kennen en die en die. Ja. Krijg je verzoekjes bijvoorbeeld van tevoren? Mensen daarbij die komen of net? Hoe zit het daar bij live optredens? Ja, nou, ik jou er nooit gehoord, hoor. Dat zijn wel proto-rebellion noemers bij ze zitten. Ja, dat ik ja. Maar ja, de meesten weten ik wel dat het bij mij nooit zo'n effect had. Dus ja. Lijkt het er was. Ja, daar hou ik wel van. Ja. Wat ben de plannen voor de komende tijd eigenlijk? Hij niet mij maken wie we op een muziekredactie en om een week later een singlebuis kleer van die. Prachtige nummers, ja, de meeste met trok in. Maar komt er Wessa iets of? Nou ja, eigenlijk, ik heb nou, dat komt net vaak, ik heb geen online plan. Nee, ik ben blij dat ik op iPop speel en straks nog een paar optredens, maar nee, verder muzikaal leer ik het maar op in heen komen. Ja, ja. Gewoon lekker. Lekker genieten. Lekker musiceren. Gist dan ook nog aan? Welk nummer is het aan? Speed. Speed! Jeetje, Maris, de Boer, live in Noorderwien! Als lietse jongen wie ik vaak al net te horen. Al maar weer roen ik van huis. Het kleren lilkens ik mijn achterlang al innen. Ik hier gelijk, ik zou winnen. En ach wat ik hem al weer. Ik mijn allergrootste liefde. Ik wou het net zien en liet haar gaan. Pas je een letter, wist ik wat de bad wie. Ik hier haar om mezelf verlen. En ik haar spijt van alles wat ik die. Spijt van alles wat ik die en zet het gier.
Zij kreeg een jonkje, dat weer net op mij lieken. Wat er ik die, hij laken en hij weer blier. Ik nam hem op het schouder, overal konden wij hinnen. Maar het liefst hoe ik hij zelfs rinnen. Mijn tweede vrouw, ze kwam mij zo volle beter. Ik al wie ik zei net altijd wist. Het gaat haar nou goed, ze liet ze me vaak nog witten. En zo nou en dan schreeuw ik waarom. En ik ha spijt van alles wat ik die. Spijt van alles zat het keer wat ik die. Oud ik waarom ben bij mijn allergrootste liefde, liek het leven lang genoeg. Maar ik wil net waarom zien op die piskamje voor al mijn flaters. Oh, ik heb spijt van alles wat ik die. Spijt van alles wat ik die. Spijt van alles zat ik hier. Spijt van alles wat ik die. Zat ik hier. Prachtig. Maris de Boer, Aas is nog een nummer van achter de vleugel. Wij praten natuurlijk over Mukpop. En ja, de kaartverkip gaat haast los, Jorrit. Hè? Ja, klopt. Mooi. Ja. In het café. In het café in Jorrit. Zullen we hier nou alle shirts lezen wat we nog oer hebben? Ja, ik vind het echt geweldig hoe dat je leidt. Je hoorde shirts van nu 83, Mukpop 93, van alles wat. Ja, shirts en posters. En de rest van de posters en de foto's en de shirts van vroeger die het Frans bewaren had, die hebben we nou helemaal uitstaald in het hele café in Jorrit. En dit komt er ook nog bij te hingen? Nou, als je dit hier, we hier dus nou, ja, Frans hier. Dit is oer. Dit is alle keer oer, dus dit hebben we nou helemaal aan om. En de rest hing het dus helemaal uitstaald in het café in Jorrit. Kaart nog wel via internet te bestellen of moet het al in de kroeg? Ja, nou, we hebben dus eerst morgen in het café in Jorrit hebben we eerst de voorverkoop voor de mensen die in het café binnen. Ja. En vanaf morgen 12 uur nachts is de kaartverkoop online beschikbaar. Via een site of zo wat heen? Nou, we hebben geen website, maar we hebben wel Facebook. Okay. Facebook Mukpop Festival, je hebt het dan. Facebook.com/Mukpop Festival. Kun je dus ik gewoon de tickets bestellen online. Welke band staan er? Fuck! Dat hebben we doorgaan. En om Fuckfest te lezen, moesten we de Suskes ik vers lezen. Ja, ziet ze, hij zit in beide, maar het drokkerdij dan. Ja, want zo ziet ze wat beroepsmatig in Suskes. Dus ja. En ja, als die nergens ooit zou optreden, dan kon Fuck ik niet optreden. Nee. Dan verder hebben we de Voskofs. Dat ben via vrienden en terreineigenaar. Moesten we daar eigenlijk een verzoekje aan doen. Leuke band ook trouwens. Ja, en Tieren zit er onder andere in. Ja. En dan heb ik nog de plaatselijke band. Want we hebben in Jorrit ik nog muzikanten. En die wat Jeren Lien, ik denk wel een jaar of 10, 15 Lien, heb ik een band opgericht. En dat heet de Mop. Ja. En de Mop, dat is het Engelse woord, de dwaalstik. Want vroeger... De Jorrit is in een bijnaam en de Jorrit de Dwaal. Ja. En zo kwamen zij op de naam de Mop. En dus ja, die matten dat ik beleven, hè. De eigen Jorrit is op het podium. Ja. 23 juni via internet en Facebook al die kaarten te verkennen. Maar in de kroeg ken het morgen dus ook maar een prachtige uitstalling van al die mooie posters en t-shirts. Voor ons, de site kijken, het is heel belangrijk. De jonge generatie pakt dit festival weer op. Hè? Dat is heel belangrijk. Ja, zeker. Wij...
Zolang net met die en er 24 jaar tussen zit, zo wat, dan is het mooi dat de jonge Rijn het nou... De hele jeugdclub van Jorwert helpt. We hebben een bouwploeg met alle jeugd. Nou ja, ik zit erin mezelf, nog wel jeugdig, fiek zelf. We hebben nog in het bestuur maat. Gosijn is ongeveer altijd maar. Nou, Frans is van Mukpop van vroeger. Zeg maar. Ja, die is van mijn generatie. Ja, vroeg er maar weer in, jongen. Best, jongen. Ja. En morgen begint de reunie al in 23 staan dus, ja. We komen erop waarom. Ik in dit programma. Ja, wat? We wonen eigenlijk nou het onbeheer rond. Oh! Want er zit dus 24 in dat Mukpop van het laatst vest is in Jorwert. Ja. En we hebben dus vakanties hebben wij. Dus we moeten eigenlijk het 25e vakantie. Nou, dankjewel. Dank. Hartstikke mooi, man. Goed, Mukpop, het kaartje liet ik even zien. Succes, jongens. En ik verwacht je in juni hier weer. Zullen we het zo al praten? Hoop ik mijn fuck. Ja, zeker. Ja. FUC, zit ik er maar even bij. Wat kan je daar praten? Dankjewel, jongens. Hartstikke mooi. Ik geef naar Maris. Komende menu dus iPop. Voor de rest, shot dit hier wel. Vind ik wel een lekker idee. Gewoon, je inspiratie gaan spelen en dat net is. Bekijk het al je maar. Zo is dat. Daar hou ik wel van die houding. Hoe laat spelen is het menu? Zo'n hoor, ben ik Pieter. Pieter, shot het even naar. 8 uur. 8 uur. Maar de zo'n uur werken. Ik kom heel betijd natuurlijk, hè. Wat een mooi festival, dat is leuk. Ja. Welk nummer is als laatste doen? Wat West had wie? Mooi, dat kan ik het net zeggen. Maar is de boer. Lang is het lien dat ik hier naast je stier. Op ditzelfde land dat toe hast hillig voor u zwier. Wat wie had wist, ik weet het best. Ik zucht weer om, maar draai me gauw weer om. Maar ik geloof net dat de zinnen joet nog skien. Ik zucht die steen, de wind het meer aan. Het meende gas, het roept door zoals gewoon. Kriende veert, de borkerij, die stem u striet. Ik houd van die, en ik denk net dat het joert wat wordt bij mij. Zelfs ik, deze nacht zag ik die weer. Ik ben er wist van, dat zo is dat ik die hier. Wat wist had wie, het klinkt zo dier gewoon. Maar het klokkelie had nog heel tijd aan. En ik geloof net, dat ik jou het nog verder ken. Wat wist had wie, zij is de dier gewoon. Het klokkelier had eeuwig aan. En ik geloof net dat ik jou het nog verder ken. Maar ik weet wel dat ik morgen weer verder mat. Montjong bij Omroep Friesland. De Matthäus Passion in het Friesk spelen door het Noord-Nederlands Orkest. De meest verneemde compositie van Johann Sebastian Bach in Oren naar de Peerskedagen. Op een radio meer dan 3 uur lang zonder onderbrekingen. Opname in de Grutterskerke in Haas onder leiding van Reinhard Geubel. Het NNO maar de Matthäus Passion in het Friesk. Bij Omroep Friesland op de radio, Montjong van 6 uur oor. Beleef een heerlijke tijd bij Preston Palace. Het gastvrije all-inclusive hotel en uitgaanscentrum in Twente. Compleet verzorgd met goede service en kwaliteit. All in is echt all in. Bekijk alle aanbiedingen op prestonpalace.nl. Je kunt met Pasen met de familie naar een pretpark. Samen ergens een kopje koffie doen, een stukje rijden. Of je gaat naar een winkel van Prominent. Want daar krijg je tijdens de sale kortingen tot wel 70% op al onze relaxstoelen.
Hi, ik ben Bart. Als TN'er, typische Nederlander, wil ik natuurlijk het liefst altijd stevig onderhandelen tot ik de beste deal heb. Snap ik. Hey, stem van SNS. Ja, het onderste uit de kan. Zet hem op, tijger. Eén probleem. Nou? Ik kan het helemaal niet. Kijk, bij SNS hoef je niet te onderhandelen. Heb je een SNS betaalrekening en bijvoorbeeld een SNS hypotheek, dan krijg je rentekorting. Zo, dat is een bank die het snapt. Kijk op snsbank.nl hoe het werkt. Heel normaal, SNS. Bezoek onze prominentwinkel in Leeuwarden of Wolvenga en profiteer van kortingen tijdens de sale tot wel 70% op al onze relaxstoelen. Tweede paasdag open. Het is nu Salon de Promotion bij Renault. Met voordeel dat kan oplopen tot wel €3500. Inclusief een accessoirescheck ter waarde van €750. De actie loopt tot en met tweede paasdag. Ga voor jouw voordeel en de actievoorwaarden naar Renault.nl. Laat je deze Pasen verwennen in All-Inclusive Hotel Wonderland Kokar, net over de grens bij Arnhem. Heerlijk eten en drinken, een geweldige paasbrunch, paaseieren zoeken en de deuren van ons pretpark zijn weer geopend. Boek nu op wonderlandkokar.eu. Echt mooi, zo'n bloeiende border. Maar dan het liefst zonder onkruid. Strooi daarom Pokon cacaodop over de bodem. Dat geeft onkruid minder houvast en houdt slakken op afstand. Meer weten? Ga naar pokon.nl. Pokon. Groen doet je goed. Pasen vier je bij Hotel Wonderland Kokar. Boek nu op wonderlandkokar.eu. Wij zijn gemaakt om te maken. Dus kom op, ga aan de slag. Deze week 25% korting op alle tuinhout. En vanaf vrijdag het hele paasweekend 25% korting op een artikel naar keuze. Kijk voor de voorwaarden op praxis.nl. Voor de makers, Praxis. 24 uur een dijs op omroepfriesland.nl, de Omroep-app en 92.2 FM. Omroep Friesland. Oorstemt op dij. Jeroen van Kam met het NOS Journaal. Rusland zet 2 Nederlandse diplomaten uit. Dat heeft de Nederlandse ambassadeur te horen gekregen op het Russische ministerie van Buitenlandse Zaken. Ze moeten binnen 2 weken weg. Het is nog niet bekendgemaakt wie er moeten vertrekken. Ook enkele ambassademedewerkers van onder meer Duitsland, Groot-Brittannië, Frankrijk en Italië moeten Rusland uit. Het is een reactie op het uitzetten van Russische diplomaten door verschillende westerse landen in het conflict over de vergiftiging van de Russische ex-dubbelspion Skripal en zijn dochter. Volgens de Canadese krant The Globe en Mail zijn 3 Russische spionnen Canada uitgezet. Ze zouden via sociale media valse informatie hebben verspreid die onder meer het Wereld Antidopingagentschap WADA in de problemen zou kunnen brengen. Dopingmaatregelen tegen de Russen werden in diskrediet gebracht na de schorsing van Rusland op de winterspelen in Zuid-Korea. Bij de mars van de terugkeer in de Gazastrook zijn zeker 5 Palestijnen om het leven gekomen en honderden mensen gewond geraakt. Dat zegt het Palestijnse ministerie van Volksgezondheid tegen persbureau AP. Tientallen Palestijnen gooiden stenen en brandende banden naar het leger van Israël aan de andere kant van de grens. Dat erop reageerde met traangas. Duizenden Palestijnen hebben zich, onder leiding van de Hamas-beweging, bij de grens verzameld, omdat ze terug willen keren naar het land waar ze uit zijn gezet. De veerboot naar Texel vaart weer. Door een storing aan de bruginstallatie in Den Helder was het eiland urenlang onbereikbaar. In Den Helder stond rond 1 uur vanmiddag een file van 6 kilometer. Vanwege het lange paasweekeinde is het extra druk op de route. Rederij Teso heeft een extra veerboot ingezet om de achterstand snel weg te kunnen werken. Het weer, tot besluit vanmiddag soms wat zon. Het wordt 10 graden in het noorden tot 14 graden in Limburg. Vanavond regen, morgen nog een bui en ook wat zon. Tijdens de paasdagen nog meer regen. Het wordt dan 5 tot 10 graden. Dit was het NOS Journaal. Asus, nog 1 uur Noorderwien live. Onder oren met de band Frey. We gaan nog een singer-songwriter uit Ierland bij. Hij zal optreden. En ik, Reina Rodina, zal nog live in Noorderwien Tieren wezen. Graag alles. Stoffenspektakel. Kom ik naar de grootste oerdekte stoffenmerk van het Noorden. Op 2e Piskendij 2 april in het WTC Expo Ljouwert. Het parkeren en de intree is vergeefs. Zorg voor meer info op stoffenspektakel.nl. 25 jaar Sanidroom. En dat vieren we. Kom op 6, 7 en 8 april naar de Sanidroom Badkamer Inspiratiedagen en maak kans op €2500 retour op uw nieuwe badkamer.
Het is Bra Party bij Hunkemuller. Krijg nu de derde BH gratis of de tweede voor de halve prijs. Ook op hunkemuller.nl. Maak kans op €2500 retour op uw nieuwe Sanidroom badkamer. Dit is Klaas. Je ziet het niet, maar hij staat me daar toch een partij te shinen. Zongebruind, getrimd snorretje en 10 blinkende zonnepaneeltjes op zijn dak. Iedereen kan nu even een paneeltje pakken voor een scherpe prijs. Kies één van de toppanelen op energiedirect.nl en zie meteen wat je bespaart. Energiedirect.nl. Lekker shinen! Ja, wat maakt Profiel de fietsspecialist? Nou, als je een e-bike met 5 jaar garantiepakket koopt, krijg je raadt het al, 5 jaar garantie op accu, motor en display. Profiel, de fietsspecialist. Daar mag je meer van verwachten. De kortingszakken bij Dio en DA zijn er weer. Met 21% korting op bijna alles wat in de zak past. Dus stop hem vol met make-up, shampoo, parfum, vitamines. Je vindt de actiezak in de winkel. Dio en DA, de drogist met aandacht. Geniet vanaf het begin bij Grando Keukens en Bad. Met een vakkundig en echt persoonlijk advies laten wij uw badkamerdroom uitkomen. Grando, koken, baden, genieten. Het is nu Salon de Promotion bij Renault. Met voordeel dat kan oplopen tot wel €3500. Inclusief een accessoirescheck ter waarde van €750. De actie loopt tot en met tweede paasdag. Ga voor jouw voordeel en de actievoorwaarden naar Renault.nl. Bezoek een Grando showroom en profiteer tot en met tweede paasdag van spectaculair paasvoordeel. Geniet van de lente. Shop je nieuwe voorjaarsjas nu met 20% korting bij Miss Etam. Ga snel naar missetam.nl of kom nu naar de winkel. Bath & Body. De badkamerspecialist van ontwerp tot realisatie. Bath & Body. Ga naar KBC Keukens en Badkamers in Scharne-Goutem. Het is weer vreemde maar het weekend vaart door. Bij Noorderwind beginnen, ja dan haast het varelkoor. Dus zet maar loet die radio en zet maar plat van die tv. Van 1 tot 4 Willem de Vries, je radio premier. Noorderwind live, Noorderwind live, Noorderwind live, bij Willem de Vries. En welkom bij het laatste uur alweer van Noorderwind Live, het muzikale dwarsplein van Friesland. Als ze mee optreden, dus we praten ook nog even over iPop, natuurlijk het festival dat komende maandje weer plak financieel. Dus voor dat allemaal het Blue lekker hing je maar eerst Shawn Mendes. I thought that I've been hurt before, but no one's ever left me quite this sore. Your words cut deeper than a knife. Now I need someone to breathe me back to life. Got a feeling that I'm going under, but I know that I'll make it out alive if I quit calling you my lover and move on. You watch me bleed until I can't breathe, shaking, falling onto my knees. And now that I'm without your kisses, I'll be needing stitches, tripping over myself, aching, begging you to come out. And now that I'm without your kisses, I'll be needing stitches, just like a moth drawn to a flame. Oh, you lured me in, I couldn't sense the pain. Your bitter heart cold to the touch. Now I'm gonna reap what I sow. I'm left seeing red on my own. Got a feeling that I'm going under, but I know that I'll make it out alive if I quit calling you my lover and move on. You watch me bleed until I can't breathe, shaking, falling onto my knees. And now that I'm without your kisses, I'll be needing
of my head. Needle in the thread, gonna wind up dead. Needle in the thread, gotta get you out of my head. Needle in the thread, gonna wind up dead. Needle in the thread, gotta get you out of my head. Needle in the thread, gonna wind up dead. Needle in the thread, gotta get you out of my head. Get you out of my head. You watch me bleeding till I can't breathe. Shaking, falling onto my knees. Falling on my knees. Without your kisses, I'll be needing stitches. Tripping over myself, aching, begging you to come out. Begging, baby. Without your kisses, I'll be needing stitches. I'm without your kisses, I'll be needing stitches. I'm without your kisses, I'll be needing stitches. Shawn Mendes. Jawel, we draaien dit is al alleen van Noorden Live. En dat Shawn Mendes een Fries was weer van zijn mark kan weer muziek maken hier. Dan weer bij Pieter uitkwam. Pieter, ik zou eerst even naar de band, maar wist u hoe ik hun oorkondiging? Maar het is free. Ja, ik zou vrede aan. Ja, hè? Ja, dat denk ik, maar ik ben daar geen. Doe je nou de programmering? Of heb je daar een commissie voor? Hoe zit het eigenlijk? Nou, we bepalen het machinaal natuurlijk, maar ik ben wel degene die met de listjes komt en maar de bands ondraagt. En dan geef ik gewoon zin, want nou wat geef het aan? Nou, de Harkzankjes heel bijvoorbeeld dit hier aan. Dan moest hij de artiesten op selecteren. Maar dan moest ik bijvoorbeeld inshow gehad dat ik zeg maar een Gerrit Bredler een nieuwe plaat uit had en nou neem maar Marcel mij de laatste keer met die hele handel in deze vorm te mezen. Ja, ik ben hier natuurlijk geregeld met mijn man en Marcel zei ja, nou ja, het is dus of we houden hem op. Zou het niet idee wezen om dit op iPod te doen? Nou ja, tuurlijk. Zo zit ik met deze jongens geregeld om tafel. En nou, ja, we willen ook wel eens op iPod spelen. Ze hebben ooit een keer de Red Hot Chili Peppers in het Fries dingen. Ja, ik zei, dat is prima, maar er moet wel aangewoorden komen. Dus nou, zo kom je elke keer met nieuwe bands of met andere bands. Of nou, Marius is natuurlijk een voorbeeld. Die het 10 keer hebben we nu zacht. 10 keer op iPod. Oh, hij is het huiswerk niet? Ja, huiswerk niet. Dus die heeft nog een keer als toen. En ja, dat natuurlijk weet je dat. Je weet alle line-ups nog wel, maar ik probeer altijd ik wil nieuwe bands te vinden. Kist de jongens al hier of net van de band? Ja. Stel ze even voor. Klaas op gitaar, ja? Max op toetsen, Sjoerd op drums en Willem op bas en zang krijgen. Geweldig man, goed zo. Ja, indrukwekkend. Ik ben heel erg min in naam. Doe eens Klaas, hè? Ja, ik ben Klaas. Ja, mooi. Nee, oké. Vrij. Ik krijg van Pieter dat het vrij is. En wat vind je hem zelf? Ik denk dat het vrij is. Oké. Ja. Waar is het op stoel? Het is F-R-E-Y, hè? Ja. Is het besteed Fries woord of net? Nee, ja, ik weet net hoe we erop komen binnen eigenlijk. Volgens mij weet iets met een Germaanse god van de seksualiteit. En dat stier dan weer voor iets nice. Dus oh jee. Dan houden we het lekker. Krijg zo moeilijk als... Ja. Goed, in dit programma hebben we het Berenburg bier en whisky. Dus dan wist u... ja, precies. Dan hebben maar zo iPop. Bijzonder plak ik voor je me, jonge mensen. Ja, zeker. Je bent een hartstikke jonge band. Is dat zo'n festival? Maar wel toch even spelen? Nou, ik heb... Je had al een keer de West, maar toch. Ja, zeker. Wij al hier zijn wel vaker op iPop West, behalve Us Max. Die komt helemaal uit Zwolle speciaal voor dit project. Oh jee. Maar wij zeggen iets wij kwamen erachter dat de muziek die wij voor het EGI, dat die nog eigenlijk helemaal net in Friesland makken wordt. Dus toen dachten we, dan geven we het gewoon zelf dan. En iPop, want het is toch wel een bijzonder festival, hè? Ja, het is best een bijzonder festival, omdat het is juist net zo vaak. Het zijn iets kruts, maar nog maar Fries geëxt, ja, klopt. Ja, leuk man. We praten straks nog even verder. Ik ben heel benieuwd. Hij een bepaalde, ik ben net zo van de hokjes en zo wat in, maar hij een bepaald hokje waar we toch je indrukken kennen qua muziekstijl of? Ik denk dat wij het best in het hokje synthpop passen. Ik wil graag jaren hoe heet het noemen? Ik wil die. Rock and roll. Oh nee, kijk maar door. Shut, dat ik al daar. Live in Orwin! Der wie is dan een flinter, crimineren maar net van die oor. En ik wil heel graag weten, was zo best en was zo dorst.
stralen als een regenboog heeg in een lucht. En ik weet zeker dat wij best in benen varen komen. Hele leven lang zocht ik nooit daar. En nou actief voel en ik doe het meer. Ik zocht naar in gezicht en weer verhelen. Daar komt shit voorbij. Ik wil die. Te trillen, net een engel daar in het licht. Ik ben van de wrote, fascineerde, ik krijg geen genoeg. Mijn hele leven lang zocht ik nooit daar. En nou actief voel en ik doe het meer. Ik zocht naar in gezicht en ben verhelen. Mijn hele leven lang zocht ik nooit uit. En nou actief voel en nou wist van mij. Ik hou van in gezicht en jou dienen. Daar komt shit voorbij. Ik wil daar. Komende ben je live in Nederland natuurlijk op het iPop Festival te zien. Straks door ze nog een noemer hier, de man van Freydis. Ik kom nog bij een man uit die net op iPop zit. Hij kan zich er ook net voor kwalificeren, want hij doet niks in het Fries. You always sing in English, isn't it? Yeah, I do. I don't speak Dutch, unfortunately, but I'd love to learn it. And how about, you're from Ireland? Yes, I'm from Belfast in Ireland, Northern Ireland. So yeah, I'm just over here promoting the album that I released at the tail end of last year. And I love Holland, so I thought I'd come here. You're really on tour. How many gigs do you do here? Well, I'm kind of doing a promo tour where I'm sort of booking a more extensive, bigger tour for the summer. But yeah, I've played in a few sessions in Amsterdam and the hostel where I was staying, Via Hostels. I stayed there, so I played there. I know you by the name of Chris Marsden. Marsden, yeah. I've done 2 records. This is my second. Confusingly, the first one was my own name. It was called Chris with a K, D Marsden, and it was called Never Ending Lip. This is a new project called Kippy's Muse, and it's like a band thing. It was crowdfunded, so I did a Kickstarter project for it. Okay. And yeah, I'm just touring. I'm working on the next one already, so it's all good. But you normally play with a complete band? Yeah, I do. I tour. I mean, I play with the drummer and sometimes another guitarist, but I'm out here on my own at the minute. Play beautiful songs. I know your music, but I hope after this show everybody in Friesland will know them. Can you play the first song for us? Yeah, I'm going to play a song off that album. It's called Scaffolds. It was a single I did a video for a couple of months back. So. And I have to announce you now as Kippy Muse. Kippy's Muse. Kippy's Muse. I'm going to tell the audience how you write it, okay? And how to find you on Facebook. Live in Noorderwind in ieder geval, Jere. Thank you. This song's called Scaffolds. Lean on the ones you love, let them know the pain inside your head is
is what they said. Bloods bleed like they've never been bled. When your eyes roll, well, I'm a demon with the devil's soul. I lost 9 lives, the last one is old. So please don't let it go. Throw me the rope and I'll build the scaffold to hold together what we should hold. Ba-ba-da-da, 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 ba-ba-ba-da-ba, ba-ba-da-da, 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 ba-ba-ba-da. I lost 9 lives, the last one is old. So please don't let it go, 'cause you stole more than you ever sold. Now undercover, and you die each night, only to unfold. Unrecovered, so throw me the rope and I'll build the scaffold to hold together what we should. Hold together what we should. Hold. Together what we should hold. Thank you very much. Geweldig. Chris dus, from Ireland, Dublin. Maar het album, zit ik er maar even bij, is Kippy's Music. Who's Kippy? I'm Kippy. You're Kippy. Yeah, yeah. It's a... The Kippy is my nickname. Yeah, yeah. So I spell my name with a K, which is different in Ireland, and I could never pronounce it as a child, so I said Kippy. So the muse is the music. Yeah. Oh, I thought maybe the cat who's on the front. Actually, the album is about a cat. Yeah. It's 9 lives. It's called My Number 9, so it's about being on your last chance. Okay. Oh, that's the story. Oh, that's very nice. How long are you touring, playing music, professional, etc.? I've been doing this for about 10 years now, I suppose. Yeah. A lot of in Ireland, or just always on tour? No, well, I've been trying to get the songs recorded, and then I tour mainly Ireland, UK. But I hope to get out to Europe much more often. If I hear your story, you have to. You like to organize a lot of things for yourself. I mean, the recordings, the studio, the album, the tours. You do a lot. You're your own manager. I am independent. Yeah, I do everything myself. I work with some producers, obviously, for the record. But in terms of touring, I need a booking agent. So you can call or mail. Yeah. Give me a call. Yeah, wanted manager and all. Oh, I know what you mean. For musicians, it's pretty hard to do your own business, isn't it? Yeah, it is. It's challenging, but you do it because you love it. And you love it because you do it. Do you have another song from the album? So yeah, I'm going to play a song called Dull Refined. This is actually from my first release. Okay. It's my first release was called Never Ending Loop, and it was about mental health, poor mental health. So this song's about being stuck in a bad place, trying to get out. Like here, thank you. Oh, je hebt met een wat apparatuur ongesluiten. Nogmaals, Kippy's Muse. Kippy is dus zijn bijnaam. Er had een heel album op baseerd. Mijn kort op een vakkant. En dat slaat weer op de jonge levens die deze kort van hem in ieder geval gewoon had. Live in Noorderwien. Thank you very much. This song is called Dull Refined. So low is my heart, on a high we can see. I'll let you know where I stand. Get a load of me, get a load of me. And I've given you the key, gave you my own
given up on me. And I'll be rich if I don't succeed today. 'Cause in my heart I bowed alright. I'd take you home if I could find a way out of here. Out of this place so dull refined. Out of this place so dull refined. And I've given you the key, gave you my only key. Have you given up on me? On me? In this place so dull refined. In this place so dull refined. In this place so dull refined. Thank you very much. Wow, like it very much. Het is alweer om te vinden op het album Kippie's Muse dus. Johan Levers, der get it tour. It was an honor to have you on the show. Maybe you can do it. If we have enough time left, you can do a third song. And otherwise, I'll give you a good cup of coffee. Is that a good deal? Yes. Yeah. Okay, we have some more artists in the last half hour. But now I'm going to thank you, of course, for you coming here and you playing. Album, Facebook, it's yeah, I'm on Facebook, Twitter, Instagram. If you look up Kippie's Muse, you'll find me. It will all be okay. Thank you very much. Thank you. Cheers. Goed, waarom te vinden en oors dan mailst mij maar even. Straks onder oren Reina Rodine en we kijken nog vrij hier live in de studio. En al waarom te gaan, dan leven deze Ierse meneer ik nog noemen spelen. Maar we merken nog hoe iPod praat, Pieter de Boer is er nog en die had zijn gebakjes. Hij had met zijn gebakjes op Pieter. Straks nog hier een stukje Noorderby Live. Wat nou, Woonboulevard? Kom op Peeskestaan 1 april naar Speedway Blauwhuis. Een dag vol spanning en spektakel. Autosport van het hele gezin. Eerste start om 11:12. Zoek voor meer info op vak-autocross.nl. De Woonboulevard Groningen vindt u aan de Peizerweg en het Hoendiep. Alles op woongebied in meer dan 60 winkels. In elke stijl en iedere prijsklasse. Tweede paasdag zijn wij geopend van 12 tot 5 uur. En uw hele gezin is welkom. Kijk op woonboulevardgroningen.nl voor alle actuele informatie en aanbiedingen. Hey Creabea, bij Xenos vind je alles om lekker creatief bezig te zijn. Van bolletjes wol tot lijmpistool, maar ook haakpennen, handletterstiften en schilderdoeken. Leef je uit. Kom naar de winkel of kijk online. Maak er iets extra's van. Xenos. Beleef 200 sfeertuinen met audiorondleiding in de vernieuwde tuinen van Appeltern. Nederlands mooiste bloemenpark met overdekte plantenmarkt waar ook de kinderen kunnen ontdekken en spelen in de natuur. De vernieuwde tuinen van Appeltern. Nederlands grootste en mooiste tuinen-ideeënpark. Leef je uit. Nu 3+1 gratis op alle knutselspullen bij Xenos. Heeft u last van gewrichtspijn? Ik kies Voltaren Emel Gel en ga er weer tegenaan. Voltaren Emel Gel is een geneesmiddel. De dubbele werking verlicht gewrichtspijn van knie of vinger en remt ook de ontsteking. Zo vergeet je de pijn en kun je weer genieten van de dagelijkse dingen. Lees voor het kopen de aanwijzingen op de verpakking. Bewegen blijft plezier. Voltaren. Met een bouwgarant-aannemer zit je altijd goed. Want dan kies je voor gediplomeerd betrouwbaar vakmanschap. Bouw zeker. Met Bouwgarant. Het is nu Salon de Promotion bij Renault. Met voordeel dat kan oplopen tot wel €3500.
inclusief een accessoirescheck ter waarde van €750. De actie loopt tot en met tweede paasdag. Ga voor jouw voordeel en de actievoorwaarden naar Renault.nl. Ga je bouwen of verbouwen? Je bouwt zeker met Bouwgarant. Met Pasen is het bij Aldi feest voor iedereen. Voor ontbijtfans, brunchliefhebbers en voor iedereen die van lekker borrelen en snoepen houdt. Bijvoorbeeld luchtige paaseicake, naturel of chocolade, 500 gram, 2,49. Of een mix van pure witte en melkchocolade-eitjes. 1 kilo voor maar 3,49. Ja, Aldi heeft alles in huis voor een feestelijk Pasen. Altijd voordeel voor iedereen. Natuurlijk, Aldi. Omroep Friesland. Oostemt op Dij. Asis verder dus met Noorderwind Live. Met onder andere optredens van Reina Rodina en de band Frey had alles te krijgen. Ik weer mijn iPop. Echt, we praten er straks wel over. Is het nice met Tiete Seijers. VV Heerenveen is door het voetbalboen KNVB selecteerd voor het ontwikkelingsprogramma van het vrouwtjesvoetbal. De KNVB hier clubs vregen om haar daarvoor te melden. Na een selectieprocedure is VV Heerenveen maar nog 29 andere clubs uitkiezen. De club zal de komende jaren aan de slag om het vrouwtjesvoetbal een steviger plak te gaan binnen de vereniging. Experts, procesbegeleiders en medewerkers van de KNVB die helpen daarbij. Het is ook de bedoeling dat andere clubs stimuleerd worden meer werk te maken van het vrouwtjesvoetbal. Rijkswaterstaat begint in mei onderhoudswerk onder Veerdaam op Skiermoens-Eeg. Skiën aan het beton wordt aanpakt. Er komt een rinstrook voor mensen die het net of net goed zien kennen. En er komt een lege reling op het westelijk pad van de Veerdaam. Mid juni worden het ponton en de rinbregen vervangen. Vanwege het werk wordt een pad van de Veerdaam aanzet en is er maar 1 rietstrook beschikbaar. Aan juni moet alles klaar wezen. De hervormde tjerke van Reduzemidaat en Vriends zet hem in voor de Graaidevogels. De tjerke had de hel te betellen van een nieuwe verrietbare irrigatiepomp van de lokale vogelwacht. Maar die pomp kan het land van boer Johannes de Groot wierd maken worden, zodat het geschikt is voor Graaidevogels, omdat ze daar dan meer fretten vinden kunnen. Boeren die het land van tjerke pacht, kunnen daardoor geïnspireerd worden om ook wat voor de Graaidevogels te doen, zou het tjerke-rindmaster Siep van Lingen. Nou, we willen de boeren wel stiepje als die met goede plannen komen. En dan kun je zien hoe ik daar bijdrage wil leveren kan. Maar uiteindelijk moet het toch van de boeren zelf komen. Wij kunnen moeilijk vertellen hoe ze een borkje maken. Ja, dat weet je. Een man, een Irakese asielzoeker uit Burgum is 4 maanden cel eerst, omdat er zijn vrouw en been mishandelen haar soort. Gezien werd het 2,5 jaar in Nederland nou. De vrouw had einvlieden hier onjef te dienen in haar man. Die zou haar al zond het begin van haar trouwen mishandelen en later de been ek. De man ontkent dat. Nevens hem gaat het om een complot en hebben oren zijn vrouwtje hem opzet. Justitie leert er niet van. Die zei dat er genoeg bewijs is. Die onken de celstraf eerst het justitie en een contactverbod. De rechter docht door 2 weken uitspraak. En dan het waar. Het is meer droog. De zinnen die kinderen bijkomen. Het is een graad als 11 of 12. Morgen dan hebben we een beroene loft, maar eerst de Rijn. Letten we te droog. Het wordt 7 of 8 graden. Peeske snijn is het zinneschien waar. 8 graden. Peeske mandi, dat kan wel eens wat wierter wezen. Maar de zinnen litten me het wordt 8 of 9 graden. Beleef een heerlijke tijd bij Preston Palace. Het gastvrije all-inclusive hotel en uitgaanscentrum in Twente. Compleet verzorgd met goede service en kwaliteit. All in is echt all in. Bekijk alle aanbiedingen op PrestonPalace.nl. Wist je dat je met jouw motor kinderlevens kunt redden? Ruim op voor Kika. Verkoop spullen die je niet meer nodig hebt of koop iets moois op marktplaats.nl/Kika. En geef zo kinderen met kanker een toekomst. Echt mooi, zo'n bloeiende border. Maar dan het liefst zonder onkruid. Strooi daarom Pokon cacaodop over de bodem. Dat geeft onkruid minder houvast en houdt slakken op afstand. Meer weten? Ga naar pokon.nl. Pokon. Groen doet je goed. Galaxy-fans moeten naar T-Mobile. De nieuwe Samsung Galaxy S9 is er. Met dubbel diafragma en super slow-mo camera die alles epic maakt. De Galaxy S9 met unlimited bellen en 5 gig data in Nederland en de EU vanaf €49 per maand. Dus niet te super slow-mo naar de winkel gaan. Check alle voorwaarden op T-Mobile.nl of ga naar jouw T-Mobile shop. Let op, geld lenen kost geld. Het is Bra Party bij Hunkemuller. Krijg nu de 3e BH gratis of de 2e voor de halve prijs. Ook op hunkemuller.nl.
Wat maakt Profiel de fietsspecialist? Bij ons krijg je nu een gratis accu-upgrade op de Batavus Bright Ego. En 5 jaar volledige garantie, ook op de accu, krachtige middenmotor en display. Vraag naar de voorwaarden in de winkel. Profiel, de fietsspecialist. Daar mag je meer van verwachten. Als je nu een zitbank bij IKEA koopt, dan zit daar alvast 10% korting op. De actie loopt tot en met zondag 8 april. Kom nu naar de winkel of ikea.nl. Aandacht maakt alles mooier. IKEA. Het is nu Salon de Promotion bij Renault. Met voordeel dat kan oplopen tot wel 3500 euro. Inclusief een accessoirescheck ter waarde van 750 euro. De actie loopt tot en met tweede paasdag. Ga voor jouw voordeel en de actievoorwaarden naar Renault.nl. Omroep Friesland. Morgen weer live bij Willem de Vries. Ben benieuwd, er waren nog tijd om de Ierse singer-songwriter nog een nummer te gunnen. Want we gaan eerst aan zijn optredens van Reina Rodina. Die had iets bijzonders te vertellen, maar dat liet ze aan zijn zeggen via haar nummers die ze spelen gaat. En de band Frey in verband met iPop zal ik nog optreden. En weer had ik nog even over het iPop Festival. Dit alles en nog volle meer in de komende 20, 24 minuten. Maar eerst Waylon. It's a fine, fine line between whiskey and water into wine. And it's a long way home when you're down and out here on your own. It don't matter who you are when it's time to lock and load. Everybody's got a little outlaw winner. Crow peas hiding in the black top denim. Heartbeat beating to a rock and roll rhythm, yeah. Everybody got a couple scarred up knuckles. Blood on the boots and the back up buckle. Diamondback rattle with a quick strike venom. Everybody's got a little outlaw in 'em. When they knock you to the ground, you ain't gonna let nobody keep you down. When your back's against the wall, that's when you gotta learn to stand up tall. Be that rebel fight inside of you, it's been there all along. Everybody's got a little outlaw winner. Crow peas hiding in the black top denim. Heartbeat beating to a rock and roll rhythm, yeah. Everybody got a couple scarred up knuckles. Blood on the boots and the back up buckle. Diamondback rattle with a quick strike venom. Everybody's got a little outlaw winner. Everybody's got a little outlaw winner. Chrome peas hiding in the black top denim. Heartbeat beating to a rock and roll rhythm, yeah. Huh. Everybody's got a little frontman swagger. Stone cold rolling like a young Mick Jagger. A new tattoo that you can't keep hitting. Everybody's got a little outlaw winner, yeah. Oh. Everybody's got a little outlaw winner. Waylon. Ben benieuwd hoe viert er commercieel in ieder geval op het Eurovisie Songfestival. Azes, ren ik dwars door de studio heen, dan kom ik uit bij Reino Rodine, maar we moeten eerst nog even over iPop praten. Op het Waterrock Festival dat wij weer om hebben op 4 mei hebben we Bruno Rummeler te gast om Door de Bleker, die ze ontvallen is. Ja, toch wel redelijk verrassend, mag ik eerlijk zeggen, op 64-jarige leeftijd. Daar krijgen we in ieder geval een mooie eerbetoon. iPop, doet die ook wat met doeren zien verstehen? Ja, zeker. Wij kennen daar natuurlijk ook net omheen. Hè. Bruno die zag de man, die zal in contact met mij toen Doeren kreeg verstomen weer. Ja. Nou ja, toen hebben wij hier nog een vergadering staan en dan hebben wij daar maar eens emotionaal door hoe zit te brainstormen. En wij hebben besloten om het Doeren Bleker plan te iepen.
En daar wordt Bruno een heel groot onderdeel van. Die komt er 2 keer te spelen in een kwartier. Die gaat doerennummers aan. En daarnaast hebben we nog een artiest, een Friese artiest. En die maatje wij Snijden of man die bekend. Oké, en die gaat echt wat... ik denk dat die snel nummers dwang heeft, maar dat is nog net helemaal wis. Maar dat zullen we man die wel. Het is, wij doen dit ik voor het eerst. Dit is gelukkig net wat je elk jaar het zien komen. Maar wat doe het budget net van het festival, daar moet je wel wat mooier. Hoe vaak had hij er geweest? Ja, ik is stikker sowieso. Ja, ongelooflijk. Vooral in het beginjaren. Hij is er een keer geweest als bezieker en toen weer de kroeg vol. En toen had hij zijn gitaar uit de auto halen en is op het plein voor de kroegspeling om. Ja, de oude generatie had het er nog steeds over. En dat is een dingje geweest. En dat proberen wij op het plein is nou ook te creëren. Echt in de doerensfeer. Echt een begrip, hè? Doerenblijker. Ja, absoluut. Ja, in het begin van de line-up, ik maakte had een listje en daar stond Doer ik bij. En nou, was het ook worst. Dat woonden wij eigenlijk ik. Ja, en dan komt dat toch wel raar hoe het mat als organisatie. Ja, nou, ik kan me voorstellen. Wij zijn ook wel best verschrokken. Doeren, may he rest in peace. Maar hij wordt in ieder geval eerd op het iPop Festival. En letterlijk nog op 5 mei dus bij uw Waterrock feestje. Ik kom aan weer bij die weer om. Ik ga naar Reina Rudine, want die had ook een feestje. Creatief feestje, zou ik het haast wel nemen. Arts Camp Teacher. Ik zeg ik het dan goed of net? Hoi trouwens. Hoi. Leuk dat je er weer eens een bent. Nou, hartstikke leuk, ja. Ja, doe eens wat mijn artist, mijn kunstenaars, dwaan, teacher. Nee, vertel het zelf maar even. Ja, het is vertellenderwijs het International Art Camp Teacher. Dat is de hele titel, zeg maar. En omdat het, het culturele haardstijd is, hebben we dit project opzet in Tietjerk, of de Bimmer met Waande. En het houdt in dat er vanaf 23 juli komen er 24 internationale kunstenaars naar Tietjerk daar. En die worden daar opvangen. En dan wordt er in Park Vijversburg en in het Dorpshuis in de Manden en in de Tjerken wordt samen werken aan een eindmanifestatie. Op 4 augustus is dat. Dus zet het alvast in de agenda. Even met al die creatieve geest, maar ook al geerwerkje? Ja, dat is een mooie uitdaging. Ja, een mooie uitdaging. Nee, ik had zelf in 2013 had ik zelf naar een International Art Camp West in Servië. Ja. En daar heb ik hetzelfde dingen. Dus als loerskunstenaar ben ik daarheen en West en heb ik gewerkt. Dus ik mij zoals 20 kunstenaars en daar heb ik toen ik bij meesten tussen nachten. Dus dat vond ik echt te gek. En ja, er ontstaat een hele diepe verbinding dan. Mij zijn dwarp en mij het plakwijs best en Westen in Wurkust. En ik mij de meesten dus van het dorp zelf ik Wurkust. Dus dat vond ik zo super dat ik dacht van als ik in Friesland organiseren, dat lijkt het me echt wel wat. Ja. En nou is cultureel haardstijd en het is ook een onderdeel van het hoofdprogramma van Onder de Tour. Dus ja, het verhaal van rondom de Tjerken staat ik heel erg centraal. Van daar waar ik week werken. In Tietjerk binnen 120 evacuees opvang in de Tweede Wereldoorlog. En die ben ik bij mij thuis of eerst medisch keurt in de Tjerken, zeg maar. En toen ben ze bij mij thuis onderbracht. Dus ja, daar kwam meestal mijn oor leeuwen en mijn oor tongval. Oorinvloeden? Ja, oorinvloeden. Ja, dat wie wel het zuiden van Nederland. Nou van het Simmer komen er eigenlijk vreemde mensen naar het dorp. Dat is eigenlijk een beetje het idee van en dat verhaal van die gastvrijheid van het opvangen van die vreemde mensen. Dat is het uitgangspunt. Dus van daaruit word ik werken. Van wat betekent het in Wurg? Maar ja, vluchtelingencrisis en dat soort dingen. Het is actueel zo. Er zijn nooit zoveel mensen on the run op de vlucht west. Nou ja, en alle discussies en politieke verschouwing. Precies, ja. Nou ja, de politieke, dat is... Ja, het gaat om de keus. Dan bij dit project is het wel echt de bedoeling dat het daarom gaat. En dat we mijlcore werken eigenlijk. En je hebt meerskip natuurlijk. Komt er in je keuswerk uit? Of bent verschillende keuswerken? Of wil je hem dat van tevoren gewoon nog net bepalen? Nou, het is wel zo dat er wel in 4 kunstdisciplines werken wordt. Dus je weet er wel, er is bijvoorbeeld een muziekgroep, er is een installatiekunstgroep, er is een dansgroep en een fotografie/videogroep. Dus je weet wel van, nou, dat ben in ieder geval de kunstdisciplines waarin aan het werken wordt. Ja. En het is ook wel de bedoeling dat bijvoorbeeld installatiekunst, dat kerst ik stingelen. Dus daar bloeit altijd iets bloeiends van oer. En mijn foto's ik dat, ja, het komt eigenlijk online. Dus je weet wel dat er bepaalde uitkomsten wijzen, maar wat precies, dat is dus juist het mooie van het project. Want dat kan alleen maar mij, die meesten niet op dat moment mij werken. Dus ik, de lokale meesten, niet wat dus binnen net op vakantie. Want het is 23 juli. Ja, het is een moeilijke tijd. Goed, praten verder straks over. Er hartstikke wat muzikanten spullen. Mijn naam horen we lekker spelen. Ja. Ik ben heel benieuwd. Wat is als eerste spelen?
Het heet Dat Laan en dat heb ik geschreven in december in Bangladesh. Want hij heb toen zelf ik als kunstenaar heen geweest naar een artcamp om te zien van hoe het daar georganiseerd was. En daar waar ik zo inspireerd terug het werkwerk dat is geschreven heb. En ja, ik vind het zo mooi dat je als je op een plek bent dat je daar dan terug geïnspireerd wordt. Ja. Dus dat is, ja, maar dit nummer is dat ik heel erg zei. Dus Dat Laan. Gist hier met de vleugeldwan en hier met viool. Welke is dit? Ik start nou, ja, dat is ook wel belangrijk denk ik om te vertellen. Ik zet mijn soundscape dadelijk aan. En die geluiden die heb ik zelf daar opname. Dus, in Bangladesh? Ja, in Bangladesh. Okay. In het dorp Kustia. Dus er zitten bijvoorbeeld geluiden in van vrouwen die hun wask aan het waanwien. Die slaan dan hun kleding droeg op de steen. Daar naast de rivier en juist een waterpomp. En daar heb ik een soundscape. Dus dat ga ik eigenlijk al gecombineerd. Daar ga ik een soundscape van maken. En daarbij speel ik de viool en Friesktalige teksten. Ik ben heel benieuwd. Live in Noorwien. Reina Rodina. Kist mine draadje kist. Dreig is er om wel wekken te worden. Kist mine draadje kist. Kist me net mijn in mijn kist. Naar dat land dat ze leeuwen wollen. Hoe de paters wel wist. Laten vliegen om in je wat in de loop. Fladen vleen om in holle. De tijd had je in schoft. Kist met rekken vuren. Kist me met mijn in
Wauw, bijzonder. Ja, mij Loeden uit Bangladesh, een Friese taal en een intrigerende muzikanten die dus... Ja, misschien dus hetzelfde hebt, maar toch maar 24 internationale keuzes die in Friesland komt van het Simmer. Hast je zelf het kiezen? Of hoe je dat ging? Hoe doe je hem dat? Nee, nou, er is een artistiek leider. Die heb ik... ik ben zelf de initiatief nemen, maar ik wil heel graag dat er... Hoe is dat de baas wijzen? Nee, eigenlijk niet. Was gewoon meidman. Ja, ik wil meidman. Ja, ik snap het. Ik muziek erop. Dus had hij een oorsteld en die had een beetje de... Ja, dat is Siri Wilk. En zij komt zelf uit Israël wij. En zij woont hier Oral Ierno in Lauwert. Ja. En zij is zichzelf als vreemdeling hier eigenlijk heen kwam. Dus zij weet dat van binnen nu eigenlijk het verhaal. En we hebben een internationale oproep dienen. En daarop gaan nou... we hadden heel veel plakken eigenlijk vol. Dus zo'n 13 internationale plakken. Lokaal kennen altijd nog... Is dat een honger vullen? Ja, nee, maar ja, dat is wel mooi. Het is zoveel mogelijk mensen lokaal. Dus u teacher of teacherste deel. Of oorsgeven Shanna Lauwert misschien. Ja. Maar er zijn dus ik kunstenaars uit Bangladesh die hier ik heen komen. En Serviërs zitten bij. Japanse kunstenaar. Dus het is wel... Ja, het is eigenlijk nog van volle veerder foto's ik eigenlijk dacht hier. Want we hier natuurlijk al... er is een kind uit Engeland die hier niet komt. Bijvoorbeeld de DBWK hartstikke blij met mij. Bijzonder verhaal. Ja, nou ja, ik had zo'n zin hoor. Dus ja. Ja, de straal zegt helemaal. Goed. Teacher dus vanaf 22 juli. Daar geven we absoluut nog meer omtekenen. Ja, want dat is heel leuk om te volgen natuurlijk. Want 6 augustus. We gaan volgen. Du hast nog een nummer, maar dan mag het achter de vleugel zitten. Hè? Ja, dan moeten we even alles omzetten. Ja. Oké, we kunnen eerst de band even doen. Ja. Frey, dames en heren van Frey. Dan komen we aan bij hem. Waarom? Ja. Ik weet net, ik geloof wel het krukje van de toetsenist dan nog even ruilen worden, maar... Ja, ze werkt het best een live show. Nee, zul ik in Reina even omzetten? Ik ben zo praktisch nu. Heel praktisch. Ja, hartstikke mooi man. Goed zo. Hoe heet het nummer wat je hem doen gaan? Het nummer niet Chester. Oké, ik zoek even naar de techniek. Ken dat? Ken ik? Ja, ik ken allemaal. Toetsenist ken, drummer ken, bassist, gitarist. Frey, live in Noordwin! En nou ben we je nog, nou ben we je nog. Just wetten, just je wetten. Waar ben al die jachten, is waar, we krijgen tochten. Just op het wetten, just je wetten. Chennai, al die jachten, is waar, we krijgen tochten. We willen nog.
Juster, wie beter, waar ben al de jochten, is waar ik dochter. Juster, wie beter, juster, wie beter, känner al die jochten, is waar ik dochter. Geweldig. Frey! Menje, spelen ze op het iPop Festival. Jongens, succes tot de volgende keer. En succes, Menje. Dankjewel. En wil jij het krukje even voor Reina neerzetten? Dan ren ik even naar de bar. Peter de Boer, de hele Menje toch een pro iPop hier. Even, hoe laat begint het, Menje? 2 uur. Ben er nog kaarten te krijgen? Neem maar van boord. Jazeker. En snijn op de cross in Blauwhuis kiezen voor de Santje 50 scheepje. Oké, en oors even via internet? Via internet, in de maanden in Nederland, in de herberg en bij Primera in Balzert. En het stenen? Hinne. Goed, dat is gek. Leuk dat ze weer. Peter, dankjewel. iPop dus. En het festival is er weer komende Menje. Reina, die zit alweer klaar achter de vleugel nou. Ja. Welk nummer ik eerst nou aan? Ik ga nou Boeten speel je. Dat is eigenlijk... in 2011 heb ik Wetterkoud uitgebracht met een album destijds. En toen heb ik een skoft eigenlijk niets meer van mijn jaren. Wie wat stil, ja. Ik ben wel bezig met mijn mooie projecten te organiseren. Maar nu heb ik zelf eigenlijk wel mijn muziek oppakt. En tussentijd wel een heel soort ervaring op die in mijzelf produceren van mijn muziek. Dus... de stap om dan volgens het naar Boeten te brengen. Ja, dat is alweer een volgende. Maar goed, er is in ieder geval een clip uit. Ja, klopt het. Ja, dat is ook de clip die is bij Boeten het festival. En dat is dus mijn eerste nummer van mijn eigen werk. Er komt zeer snel komt er. Ik ben een volgend nummer aan. Dus ik ben wel. Ik heb intussen in al die jaren ben ik wel trots. We zitten er net doorheen. Maar we woonden dat jaren en dat geeft Stuart wel. Reina, ik jou die het laatste muzikale woord van deze uitsturing. Nou, super. Het heet? Dankjewel, het heet Boeten. Gewoon Boeten, hè? Toch wel. De clip zit al op internet, maar we hadden nog live in Noorderwind. Dankjewel, Reina, Rodina. Live in Noorderwind dus. Sure.
Dankjewel.